Freedom to me means self-determination. It's the ability to choose. And I think that that's what we all should have a right to, and that's what we're all fighting for. Public debate is vital in a democratic society because if the public doesn't take part, then the politicians take over and decide everything for themselves. And a place like the Bali is important because that's where the public gets to say what they think and shape their opinions and listen to debate. It's incredibly important that people continue to speak out in this way. Acknowledge the limitations and taking responsibility for questioning the limitations. With knowledge comes a certain beauty. We are then in a position to take action on that. Particularly in this very noisy, fast culture, what documentary does, I think, is to take time to make meaning. Documentaire films en kunst in het algemeen is soms een plek waar de mening en waar de positie belangeloos is. Je mag er gewoon zijn, je mag leren en de Bali is zo'n plek. Dames en heren, goedenavond allemaal, hartelijk welkom in de Bali. Ik weet niet hoe u zich voelt vandaag, ik denk het zijn turbulente tijden. Ik begrijp dat u dat met mij meevoelt. Waarom? We zitten niet alleen in het oog van een revolutie. Digitale revolutie. Tegelijkertijd worden we, zo lijkt het, 100 jaar terug gecatapulteerd. Met die ongehoorde concentratie van macht en geld. Met een schrijnende ongelijkheid, uitbuiting, armoede. En bovendien maakt het fascisme een miraculeuze comeback. Mag ik even checken? Wie van u heeft gestemd op het Forum voor Democratie? Ik zie al dat gebaar. Dan formuleer ik het anders, want ik zie niemand zijn vinger opsteken. Wie heeft gestemd op de Forum voor Democratie, maar wil het niet bekennen hier? Maar je vraagt je natuurlijk wel af, waar gaat het naartoe? Wat hangt ons boven het hoofd? Dark times? Nog belangrijker, is er een alternatief? Is er een ander verhaal mogelijk? Dus is het buitengewoon goed om de koppen bij elkaar te steken. En daarom ben ik blij dat u er bent vanavond. Welkom, welkom. En als er één geluid welkom is, dan zou dat de stem zijn van Rosa Luxemburg. Over haar gaat het vanavond. 100 jaar geleden op brute wijze vermoord door rechtsextremisten, maar misschien wel met medeweten van de socialistische regering. Activisten, marxisten, brievenschrijfster. Zij munten het begrip amor mundi voordat dat eigenlijk werkelijk door Hannah Arendt werd gemunt. En volgens mij was zij gewoon een geweldig mens. Vanavond gaat het over de zeggingskracht van haar werk en ik denk met name de politieke zeggingskracht van haar werk. Deze avond past bij de serie Nieuw Licht, een serie filosofische essays waarbij intellectuelen van vandaag nadenken over actuele thema's met filosofische teksten van vroeger in de hand. Die serie is geïnitieerd door Koen Simon en Frank Meester. Koen Simon is hier, gaat zo meteen nog iets zeggen over die serie. Wat mij betreft is dat een puikenserie essays, urgent vaak, en ik maak er heel vaak gebruik van als ik moet nadenken over wie ik nou wil interviewen voor mijn serie De Goede Gesprekken bij de Correspondent. Mijn naam is Lex Bolmeijer. Ik ben werkzaam als presentator op Radio 4. En ook werk ik dus als correspondent Goede Gesprekken bij de Correspondent. De laatste aflevering van Nieuw Licht is Het Tijkeren, geschreven door Joke Hermsen, schrijfster en filosoof. Zij gaat er zo meteen dieper op in. Buitengewoon bevlogen pamflet over Rosa Luxemburg en over Hannah Arendt. Die hadden vriendinnen kunnen zijn. Daarover zometeen meer. Daarna hoort u commentaar van Saadet Karbulut van de SP. En Khadija El Moubarid, rebel. Ja, dat is denk ik de beste omschrijving. Dus dat belooft wat vanavond. Uiteraard gaan we daarna ook met elkaar in discussie. En ik hoop dat we dan verder komen met enig positief geluid. Laten wij beginnen met iets van hoop. Laten wij beginnen met even de introductie van de serie. Koen Simon, jullie opdracht of jullie vraag aan Joke Hermsen was: wil jij iets schrijven over hoop? Dat is het principe Hoffnung
van Ernst Bloch. Dat hebben ze niet gedaan. Maar dit is eigenlijk beter, hè? Dankjewel, Lex. Ja, dank. Als ik had geweten dat je het zo goed had zou inleiden, dan was ik helemaal niet nodig geweest. En toch ga ik nog heel kort even iets zeggen. Ik hoorde de uitspraak van Thierry Baudet gisteren dat de zittende bestuurders zijn afgestraft met deze verkiezingsuitslag. En dat het nu de tijd is gekomen voor Forum voor Democratie. Nou, ik denk dat als we Forum voor eraf halen, dat we het allemaal met hem eens zullen zijn. Het is tijd voor democratie. En dat vonden Frank Meester en ik ook toen wij Nieuw Licht begonnen, een paar jaar geleden. Want wij hadden de indruk dat het politieke debat, het maatschappelijk debat, eigenlijk sterk onder druk kwam te staan door wat wij noemen de vertwittering. En wij zochten wat meer diepgang in het debat. Om zo ook een beter democratisch proces te kunnen hebben. En daarvoor hebben we dus al verschillende auteurs uitgenodigd. Joke is de 14e auteur. En telkens leggen we iemand een vraag voor, een vraag die wij maatschappelijk van belang vinden. En dan dus inderdaad met een klassiek fragment uit de geschiedenis van de filosofie. En we hadden Joke, omdat we wisten dat zij al meer over Ernst Bloch had geschreven en over hoop, hadden we haar die vraag voorgelegd. Wat kunnen wij nog hopen vandaag? En gelukkig heeft Joke zich gewoon opgesteld als een vrij denker. En heeft zij die opdracht heel vrij genomen en is zij op het spoor gekomen van Rosa Luxemburg. En heeft ze dus een heel hoopgevend essay geschreven over naar aanleiding van de gedachten van Rosa Luxemburg en Hannah Arendt. Die verkiezingsuitslag die zit ons nu natuurlijk allemaal een beetje dwars. Maar wat fijn is, is dat het boekje nog maar net uit is, dat er al een vierde druk is. Dat die in de CPMB top 60 staat en niet alleen in Zuid-Holland. Hè? Ik ben heel blij dat we hier een nieuwe editie van Nieuw Licht hebben. En ik geef graag het woord weer aan Lex. Dankjewel. Heel kort dan, want ik denk niet dat Joke Hermsen een nadere introductie behoeft. Filosoof en schrijfster. Heeft heel veel over de tijd geschreven. De twee gezichten van de tijd. Dat we zeggen, en de hoop en de melancholie. Maar dat laat niet onverlet dat ze ook een zeer directe en ik wil bijna zeggen felle maatschappelijke betrokkenheid heeft. Joke Hermsen. Wat heeft Rosa Luxemburg ons in deze turbulente tijden vandaag aan hoop te geven? Dankjewel, Lex. Dankjewel. Goedenavond, dames en heren. We hopen die vraag in ieder geval vanavond te kunnen beantwoorden. Goedenavond. Fijn dat u eigenlijk voor de derde keer op rij in één maand tijd in Amsterdam naar een avond over Rosa Luxemburg komt. Dat zegt ook wel iets over deze tijd, volgens mij. En ik ben daar natuurlijk erg blij mee, omdat ik mij door haar en door Hannah Arendt heb laten inspireren om dit nieuwe essay te maken. We zijn allemaal vanmorgen wakker geworden, ja, in een land waar een partij zonder verkiezingsprogramma, zonder ervaren kandidaten, maar met een uitgesproken xenofobe, zo niet racistische agenda, de grootste partij van Nederland is geworden uit het niets. U heeft zich misschien toen u dat vanmorgen hoorde en uit bed stapte, net als ik, ook afgevraagd, ja, iets in de geest van, hoe is het mogelijk? Of hoe kan dat in dit land? En misschien heeft u zich toen u enigszins vermoeid uit bed stapte en zich naar uw dagelijkse gang van zaken bewoog, ook afgevraagd, ja, maar waarom? Hoezo? In dit welvarende land gaan we nu met z'n allen op dit type politicus stemmen. Is het een massale verstandsverbijstering of is er iets anders aan de hand? En misschien toen u eindelijk een kopje koffie had gezet, dat u bedacht, ja, maar wat nu? Nou, en toeval wil, dames en heren, dat ik nou daarover eigenlijk dit essay heb geschreven. Soms is de timing helemaal oké. We kunnen onmiddellijk hoop gaan putten en ons troosten met deze avond, met deze sprekers.
En met de adviezen die Rosa Luxemburg en Hannah Arendt en ook nog, een beetje in hun kielzochtig, ook nog Ernst Bloch, ons hebben gegeven. En daar wil ik natuurlijk de komende kwartier, wat mij gegeven is, in Chronos tijd de hoofdpunten van noemen. Wat nu? Wat gaan we doen? En heel kort, dat kunt u vast als leidraad nemen voor mijn wat improviserend betoog. We moeten eerst rust nemen, pas op de plaats, gaan nadenken, het verleden raadplegen. Vervolgens tot een oordeel komen en waarschijnlijk ook in verzet en in beweging. Die lijn probeer ik eigenlijk vanavond voor u te schetsen. Ik kwam op Rosa Luxemburg afgelopen zomer toen het bij ons, we hebben een huisje met een aantal mensen in de Bourgogne, al flink begon te rommelen. De eerste gele hesjes verschenen al, de eerste affiches zagen op de busrokjes. En ik was aan het lezen, Hannah Arendt, en ik kan het u allemaal aanbevelen, Man in Dark Times. Mensen in duistere tijden. In die mooie essaybundel zijn verzameld haar essays over Bertolt Brecht, Carl Jaspers, Walter Benjamin en Rosa Luxemburg. En ik moet bekennen dat ik haar werk nauwelijks kende. Ik kende haar vooral als een icoon van de linkse beweging. En ik raakte zo gefascineerd door wat Hannah Arendt daarover haar naar voren bracht, dat ik gaandeweg die zomer ook eerst haar brieven en vervolgens haar teksten ben gaan lezen die in Nederland her en der nog antiquarisch te verkrijgen zijn, maar in Frankrijk wel goed bijgehouden wordt qua herdrukken. Hannah Arendt in datzelfde essay Man in Dark Times drukt ons op het hart dat als we het even niet meer weten, als we onze eigen tijd niet meer kunnen duiden, als we ons afvragen, ja, wat gebeurt hier nu, dat het dan verstandig is om af en toe het verleden in te duiken en daar de voorgangers, mensen die ons voorgegaan zijn, in hun reflectie, in hun strijd, te raadplegen en te kijken wat er van de gedachten en visies die zij ontplooit hebben, wij nu opnieuw zouden kunnen gebruiken. Of in hoeverre dat dan lichtboeien kunnen zijn om deze toch wat duister wordende tijd aan te lichten. In het essay spreekt Hannah Arendt ook de hoop uit dat we ooit, Rosa Luxemburg de plek in de politieke filosofie zullen gunnen die haar eigenlijk nog niet gegeven is, omdat ze weliswaar tot icoon was uitgegroeid en op menig spandoek in menig land de afgelopen 100 jaar is meegedragen, maar het werk werd amper gelezen en dat is ongelooflijk jammer. Want zij leert ons niet alleen een hoofdwerk over het ontstaan en de werkwijze van het kapitalisme en de gevolgen daarvan geleerd, maar ook tal van andere teksten over revolutie, over de opstand, over het vrouwenkiesrecht, over het imperialisme, enzovoort, enzovoort. Het meest revolutionaire wat je kunt doen, schreef Luxemburg, en dat is waar ik eigenlijk ook u allen toe wil uitnodigen, is om luidkeels te verkondigen wat er zich aan het voltrekken is, wat er aan het gebeuren is. In het essay heb ik dat eventjes op een rij gezet, wat ik opving in Frankrijk, waarom men daar massaal de straat op ging, wat ik opving bij de klimaatdemonstraties, wat ik opving bij de onderwijsdemonstraties, wat ik las in de kranten, wat ik zelf wel zo'n beetje sinds stil de tijd had geïnventariseerd aan maatschappijkritiek. En het lijstje, dat ziet er ongeveer als volgt uit. We nemen een toenemende sociale en economische ongelijkheid wereldwijd waar. En het gaat daarbij dan niet alleen maar om het verschil in salaris en geld en vermogen, maar ook dat sommige mensen zich zo'n slag in de ronde moeten werken dat ze niet aan alle andere zaken van het leven toekomen. Ook daar had Rosa Luxemburg al een mooie uitspraak over. Ik lees hem u voor. Vervreemd en vernederd is niet alleen degene die geen eten heeft, maar ook degene die geen aanspraak kan maken op de grote gaven van de mensheid. Daarmee bedoelt ze ook de kunsten, de literatuur, de muziek, de schilderkunst. Al die vormen beoefende zij zelf ook. En daarnaast was ze ook verwoed botaniste en groot natuurliefhebber. Inderdaad, zoals Lex Bolmeijer al in zijn inleiding aankondigde, een zeer veelzijdige vrouw. Met Arendt deelt ze natuurlijk het kritiek op de, Arendt noemt dat massa- of consumptiemaatschappij. Rosa Luxemburg noemde dat nog onvervroren het kapitalisme en het groot kapitaal. En dat
bespreekt ze dan in een vuistdik magnum opus, wat ze in 1913 publiceert. Ze is dan ruim 30 jaar oud, geboren in 1870 in het Poolse Zamość, daarna naar Berlijn verhuisd en bij de SPD, de eerste sociaal-democratische partij, terechtgekomen. Daar raakt ze al snel op de linkervleugel beland. En op goed moment zal ze daar helemaal uitkukelen, als het ware. Maar dan zit ze daar nog en houdt ze zich bezig met economie, met filosofie, met geschiedenis, met de strijd tegen onrecht. Maar ook met haar bijdrage eigenlijk aan het marxistische gedachtegoed over hoe en wat kapitalisme is, hoe het werkt en wat de gevolgen daarvan zijn. Het heet Accumulation des Kapitaals. En het verbaasde mij persoonlijk niet toen ik bij de Franse econoom Thomas Piketty precies diezelfde term, accumulatie van kapitaal, tegenkwam als een van de ernstige excessen van het huidige kapitalisme. Er wordt mee bedoeld dat er steeds meer kapitalistische winst moet worden gemaakt die in steeds minder handen terechtkomt en zich zo als het ware ophoopt bij een steeds kleinere groep. Maar Luxemburg zei nog meer dingen en vulde in die zin Marx aan. We zouden kunnen zeggen, heel even kort door de bocht, maar we hebben maar een kwartier, dat met Marx de aandacht ook ging natuurlijk naar de factor tijd in het productieproces. En sinds we eigenlijk ons arbeid in kloktijduren zijn gaan meten, zo eind 19e eeuw met de industrialisering, is die kloktijd ook een beetje tegen ons gaan werken, omdat de winst gemaakt werd uit het verschil tussen wat gemiddeld een bepaalde klus of arbeid kost en wat het minimale is wat we eruit kunnen slepen. Nou goed, dat is tegen de mensen gebruikt. En het is vooral een tijdelijk argument en een economisch argument vanuit die redenering. Maar wat doet Luxemburg? Zij voegt daar een ruimtelijk of geografisch element aan toe. Niet onbelangrijk, ook gezien haar kritiek op het in die tijd, u moet denken 100 jaar geleden, nog zeer wijd om zich heen verspreidende kolonialisme en imperialisme. Er werd eigenlijk de Eerste Wereldoorlog, is haar analyse, vooral gevochten door de grote Europese mogendheden om de verdeling van de kolonialistische gronden elders in de wereld. Zij gaat dat dus verklaren met die beroemde analyse dat het kapitalisme een economisch systeem is wat altijd moet groeien, dus expansie moet kennen en dus altijd zich in ruimtelijk, geografisch opzicht zal moeten blijven uitbreiden om te kunnen voortbestaan. Met andere woorden, het imperialisme, kolonialisme en racisme en al het andere dat daar natuurlijk in het verlengde liggen, is geen vrije tijd hobby of is geen persoonlijke keuze van de doorsnee kapitalistische ondernemer. Het is een wetmatigheid. En dat is wat Luxemburg ons eigenlijk leert en waarmee we toch een stukje van de financiële geschiedenis of de financiële geografie wat beter kunnen begrijpen. Het zou uitmonden volgens haar in langdurige handelsoorlogen. De eerste is de Eerste Wereldoorlog en daar zal zij zich dan ook met hand en tand tegen gaan verzetten. Zoals een van de meest pacifistische, antimilitaristische van die linkse beweging in Midden-Europa. Zal daarvoor worden gearresteerd en grote delen in donkere cellen in de gevangenis doorbrengen, waarvanuit ze dan die brieven gaat schrijven die ook bij Van Oorschot in Nederlands vertaling zijn verschenen. En volgens haar tijdgenoot Henriette Roland Holst tot de mooiste uit de wereldliteratuur behoren. En ik ga u daar straks natuurlijk, nadat ik dit verhaal hopelijk met je op poot heb gezet, nog iets van voorlezen. Ja, is dat een klein beetje duidelijk? Dat zij dus die geografische, dat ruimtelijke aspect heeft toegevoegd aan de marxistische analyse of kritiek op het kapitalisme. En wat zijn. Oké, dat is nog niet helemaal duidelijk. Ja? Ja? Jazeker. Zeker. Zeker, alleen het grote verschil, heel terecht te opmerken, het grote verschil is dat zij dat die geografische expansie veel meer benadrukt heeft en ook niet als Marx, we kunnen daar misschien straks tijdens het debat nog wat uitgebreider op ingaan, niet als Marx gedacht heeft vanuit een automatische revolutie die vanuit het proletariaat dan zou
op zou komen en het kapitalisme zou verslaan. Eigenlijk was Luxemburg sceptischer en ook pessimistischer van aard. Ze verwachten niet dat het tot een crash zou komen, totdat het allerlaatste gebied van de wereld voor kapitalistische doeleinden ontgonnen zou worden. Dus daar ligt een beetje in het accent leggen het verschil. Zij zelf had dat geheel in de lijn van Marx. Haar tijdgenoten dachten daar heel anders over. En nou ja, verketterde haar eigenlijk dat ze niet trouw genoeg was aan zijn leer. Maar dat is misschien ook iets om straks nog even wat nader te duiden. Wat zij niet kon voorzien destijds, was dat het niet alleen in geografische zin voortdurend uitgebreid zou moeten worden. Dus dat het voortdurend andere gebieden over de wereld zich moest eigen maken, moest onteigenen als het ware. Maar dat die expansiedrift ook de bijna niet meer te doorbreken dynamiek zou verklaren die heeft geleid tot de klimaatverandering, milieuvervuiling, het vercommercialiseren van privédomeinen, eigenlijk als zorg en onderwijs en de verkoop van privédata door bedrijven als Google en Facebook. Deze digitale bedrijven die plegen een nieuwe vorm van kapitalisme, zoals Shoshana Zuboff dat in haar recente boek The Age of Surveillance Capitalism, net verschenen, beschrijft. Door ons eerst gratis internet aan te bieden en vervolgens zonder onze toestemming onze data door te verkopen aan degene die daar geïnteresseerd in is en daar profijt van wil trekken. Een soort vorm van expansie, maar dan niet langer in geografische zin, maar eigenlijk treedt nu dat kapitalisme onze privédomeinen, datgene wat vroeger tot onze privésfeer behoorde, daar treedt het ook binnen. Die vorm van surveillance kapitalisme schendt niet alleen ons recht op privacy, zoals we wel weten, en auteursrecht en intellectueel eigendom. Maar dat is een groot probleem wat deze Zuboff, deze Harvard-econoom terecht in het boek aan de orde stelt. Weet ook ongehinderd, ongehinderd door enige democratische controle, macht en kennis over ons te verwerven. Dat louter ten bate van de eigen winst en dat van potentiële kopers wordt aangewend. Citaat van Rosa Luxemburg. Tegenwoordig is alle rijkdom, schreef ze in de Socialisatie van de Maatschappij uit 1916, in handen van enkele grootgrondbezitters en de particuliere kapitalisten. Zij bepalen waar en op welke manieren wordt geproduceerd en wanneer en hoe de producten worden verkocht. En de verrijking van slechts een klein aantal is de doelstelling van de hedendaagse economie. Als we de nieuwe cijfers uit Davos en elders van het eind van het vorig jaar gelezen hebben, dan weten we dat deze economische ongelijkheid en die verrijking van die particuliere multibiljardairs eigenlijk op dit moment net zo goed in volle gang is. We hebben daar in veel kranten over kunnen lezen rond de jaarwisseling. Dus je kunt zeggen dat ze niet alleen een historische analyse pleegt van het kapitalisme van haar tijd en hoe dat zich dat gaandeweg de 19e eeuw heeft ontwikkeld, maar dat ze eigenlijk ook laat zien wat ons nog te wachten staat. Een ander punt waar Rosa Luxemburg de nadruk op legt, is dus dat imperialisme en kolonialisme, wat immers verbonden is aan dat zich moeten uitbreiden wereldwijd van het systeem. En ook dat werd haar niet in dank afgenomen. Lenin schrijft zelfs naar aanleiding van de accumulatie van kapitaal dat Marx daar niet in geïnteresseerd zou zijn geweest in wat er dan met die andere volkeren wereldwijd gebeurt, hoe die als het ware tot slaaf gemaakt worden of in ieder geval ten doel gesteld worden van die verrijking van het grootkapitaal. En zij doet dat wel. En ze combineert het ook nog aan de kwestie van vrouwenkiesrecht. Je ziet eigenlijk dat driespan, kapitalisme, racisme en seksisme, zich voor het eerst als zodanig, als een verstrengeling in haar werk kenbaar maakt. En dat is iets wat wij deze tijd natuurlijk wel in de gaten hebben en weten dat dat met elkaar samenhangt. Maar in haar tijd was dat toch opmerkelijk te noemen. Goed, dit was het lijstje van onze zorgen, zal ik maar zeggen. De sociale en economische ongelijkheid, de gevolgen van het kapitalisme voor het milieu en het klimaat.
De vraag natuurlijk is, wat gaan we daar nu aan doen? Wat zouden we kunnen doen? En dat antwoord probeer ik in dat essay vooral te geven met zowel Arendt als Luxemburg. En een van die dingen is het ontwikkelen van kritisch bewustzijn, dames en heren. Kritisch bewustzijn is eigenlijk een voorwaarde om tot enige vorm van verzet of protest te komen. Dat wil zeggen, onderwijs natuurlijk. Elke bezuiniging op onderwijs zou je eigenlijk al als het begin van een uitholling van de democratie kunnen zien. Omdat juist binnen het onderwijs dat kritische bewustzijn ontwikkeld en geslepen moet worden. In de media natuurlijk, de media die nog heel duidelijk met goed opgeleide journalisten aan onderzoeksjournalistiek doen, aan fact-checken doen, proberen ons om feitelijkheid te presenteren in hun interpretaties en niet klakkeloos fake news over te schrijven. En kennis van de geschiedenis. Ook dat is een punt wat je zowel bij Arendt als bij Luxemburg steeds weer terug ziet keren. Als we willen weten wat ons te wachten staat, zullen we moeten nadenken over wat er is gebeurd, over wat er in het verleden is gebeurd. Niet alleen het verleden, de bronnen van het verleden raadplegen, de geschiedenis lezen en herlezen, maar ook, niet onbelangrijk, en daar komt Ernst Bloch een beetje om de hoek gluren, als we nadenken over wat ons te wachten staat en dat kritisch bewustzijn willen ontwikkelen, hebben we ook utopische vergezichten nodig. En je kunt, zegt Ernst Bloch, eigenlijk pas tot een volwaardig kritisch bewustzijn komen van de huidige status quo. Dus kijken wat daar niet aan deugt, wat daar niet eerlijk, niet rechtvaardig, niet goed aan is. Als je ergens voor jezelf al geformuleerd hebt hoe het dan beter of anders zou kunnen. Dus het utopische element, wat we vaak bij marxistische filosofen terugvinden, ook bij Ernst Bloch, is niet zozeer een blauwdruk van een ideale maatschappij die we vervolgens als een partijprogram moeten gaan uitvoeren. Nee, het is meer iets wat ons, ja, als het ware de handvaten biedt om de huidige status quo kritisch te bekijken. Utopische stippen aan de horizon die Rosa Luxemburg zette, was het algemeen kiesrecht. Eén daarvan, inclusief het vrouwenkiesrecht, waar ze al heel lang voor heeft gevochten. Dat is gehaald, dat is gerealiseerd. En de andere wil ik dan nu nog iets over zeggen. Dat was het de volksradendemocratie, zoals zij dat noemde. En een coöperatieve economie in plaats van een kapitalistische economie. Maar voor ik iets meer over dit volksraaddemocratie nog probeer uit te leggen, is het ook belangrijk om te zien hoe Luxemburg en Arendt allebei het belang van in verzet komen, van kritische waakzaamheid, beide hebben benadrukt. Ze hebben allebei, Hannah Arendt heeft in 1970 nog dat mooie essay over burgerlijke ongehoorzaamheid geschreven, waarin ze ons op het hart drukt dat als er dingen gebeuren in de maatschappij die niet stroken met ons geweten, als er iets niet meer in overeenstemming te vallen brengt met ons onderscheid van goed en kwaad en van rechtvaardigheid en gelijkwaardigheid, ja, dan rest ons niet anders dan in verzet te komen. Opstand begint met nee zeggen tegen iets. Daarvoor moet je wel weten hoe het beter zou kunnen. Dat hebben we net al gezien. Dat gebeurt meestal onverwacht, schrijft Rosa Luxemburg. En dat laat de geschiedenis ook zien. Onverwacht en spontaan en komt van onderop. Dus hij wordt eigenlijk nooit, een succesvolle volksopstand wordt nooit door een vakbond of politieke partij van bovenaf gedecreteerd of georganiseerd. Het is precies wat we ook zagen bij die hele diverse beweging in Frankrijk. Een spontane actie vanuit het volk die zich dan, wil het succesvol zijn, gaandeweg de opstand moet organiseren. En daar schort het dan nog wel eens aan. Dat zien we eigenlijk nu ook in Frankrijk gebeuren. Daar ontbreekt het dan aan. Het is dus niet het begin van een opstand dirigeren is de taak van een politieke partij, schrijft Luxemburg, maar bij het einde behulpzaam zijn. En dat is, vind ik, ook een wijze les. Jacques de Cat, onze oud politicus, die de inleiding bij de brieven die bij Van Oorschot zijn uitgegeven, was daar zeer van onder de indruk. En zij hebben het altijd verkeerd begrepen. Het is niet de grootte van de vakbond die bepaalt of de opstand of de demonstratie succesvol is. Het is omgekeerd.
Pas als we ervoor zorgen dat er bewustzijn is binnen de grote delen van de bevolking. En nou ja, door goede informatie te geven, door ons onze overtuiging te vertellen. En die boodschap komt aan en op een gegeven moment besluit de bevolking om in verzet te komen en de straat op te gaan. Te gaan demonstreren, zoals we de afgelopen maand een paar keer in Nederland gezien hebben. Dan pas zullen mensen zich weer gaan aansluiten bij politieke instituties die het organiserende deel voor hun rekening kunnen nemen. Het letterlijke citaat is niet, ik hoor, ik vond het wel aardig van de kat, niet de omvang van de vakbond is beslissend voor de actie, maar de actie is beslissend voor de groei van de vakbond. Nou ja, ik vind het interessant omdat het misschien een troost is. Oh, voor de vakbond ook. Jarenlang slinkend ledenbestand. We hebben geprobeerd ze nog te contacteren. De vakbond in Amsterdam, dat Rosa Luxemburg in het prachtige beursgebouw waar de FNV onderdak heeft gevonden, zelf gesproken heeft nadat ze eerst een vol concertgebouw in 1904 hier in Amsterdam had toegesproken. Maar ze gaven niet eens thuis reageren. Je vroeg je af of daar überhaupt nog wel iemand woonde. Troost voor de vakbond is dat ze wellicht, als ze de ramen wat afstoffen en de deuren eens wat opengooien en een oor te luisteren leggen, dat ze dan misschien weer wat mensen richting hun gebouw komen. Juist. Een slokje water. Kan iemand mij dat misschien? Ja, ik heb het hier zelf. Ja. Oh, Lex. Fantastisch, gast hier. Nee, ik ben bijna klaar. Nee. Mijn tijd is op, hè? Mijn tijd is op. Helemaal op. Ja, ik heb het allemaal verteld. Ja. Ik ga dan alleen tot slot nog een klein stukje lezen. Dankjewel. U voelt enige haast bij mij. Ik wil u natuurlijk zoveel vertellen, maar ik heb maar een klein stukje tijd. Ik heb toch al veel gezegd en er komt nog veel terug. En we kunnen ook nog veel bij het debat. Misschien nog één naam u meegeven. Het werk van Luxemburg, Hannah Arendt, wat ik natuurlijk erg goed ken, waar ik veel over geschreven heb, bestuderend, dat doemde mij bij een beetje het beeld op van een Griekse mythische figuur waar we in deze dagen misschien ook wel iets aan kunnen hebben. En het is de naam Antigone, u wel bekend uit een van de Griekse tragedies of opera's. En deze Antigone, de naam zelf, zij stond op tegen het politieke geweld van haar oom Creon. En deze Antigone koos voor haar eigen persoonlijke geweten, haar persoonlijke overtuigingskracht en liet zich daardoor leiden. Maar het woord Antigone vind ik zo interessant, omdat het betekent tegenbeweging. En laat nou uitgerekend Cenk Willink, met wie Lex Bolmeijer ook zo'n prachtig, zo'n goed gesprek heeft gevoerd voor de correspondent, onze voormalige voorzitter van de Eerste Kamer, minister van Staat, in zijn essay, wat ook bij Prometheus is uitgegeven, groter, kleiner denken, groot. Nee, ik haal het altijd door elkaar. Job. Groter denken, kleiner doen. Ik ben het ook niet helemaal eens met die titel, maar maakt niet uit. Hij zegt dan wel iets heel belangrijks, is dat een democratie alleen maar kan voortbestaan dankzij de tegenbewegingen, dankzij de tegengeluiden, dankzij de tegenkrachten. En dus vandaar dat ik denk, laten we Antigone, waar ik in heimwee naar de mensen van mijn eerdere essaybundels een hele trilogie over geschreven heb, laten we haar ook weer als beeld, dat hebben we nodig, betrekken bij, ik hoop, deze nieuwe beweging die in verzet komt tegen wat er op dit moment in ons land gebeurt. Burgerlijke ongehoorzaamheid is zelfs een burgerplicht, schrijft Arendt. Als we te maken krijgen met falende politieke constituties. Tot slot, die directe democratie waar zij allebei voor pleiten. Het is heel opmerkelijk om te zien dat de volksraden of de burgerraden die zo belangrijk waren voor Rosa Luxemburg, dat ze zelfs haar politieke model zo noemde, de volksradendemocratie, ook door Hannah Arendt in haar boek over revoluties, maar ook in andere essays, wordt opgepakt als een noodzakelijke aanvulling op de parlementaire democratie. Het gaat namelijk deze beide politieke denkers om het benutten van uw politieke vrijheid. Misschien dacht u vannacht, die is gevlogen. Maar nee, die heeft u nu net zoveel als vannacht en gisteren. U moet hem alleen wel benutten. En u moet hem ook alleen wel kunnen benutten. Nu, het invullen van een vakje op een stembiljet is een iets te schamele uitdrukking van die politieke vrijheid, meende zowel Luxemburg als Arendt. Bovendien, als dat het enige instrument is wat wij alle hebben,
dan neigt er partijpolitiek te ontstaan. Dan neigen de electorale belangen en motieven voortdurend de agenda's te bepalen. Wat nu als we niet gewoon een referendum, wat ook weer een vakje invullen is, en wat ook weer onder juist al die electorale motieven gebukt gaat, kunnen we wel zeggen. Maar wat nu als we het iets van het Amerikaanse rechtssysteem, de juries, waar bijvoorbeeld in een postcodegebied in Amsterdam een aantal mensen elke 5 à 10 jaar worden gelood. En die mogen dan betaald, met een vergoeding, zich een aantal dagen gedegen met elkaar buigen over 1 politiek vraagstuk. 1 politieke kwestie. Ze mogen de experts uitnodigen. Ze mogen de stukken bestuderen. Maar ze mogen vooral met elkaar, met z'n 20 stel ik zo voor. En die 20 zijn dan wel degelijk een doorsnede uit de Nederlandse samenleving, discussiëren over wat zij wel of niet een goede oplossing voor deze politieke kwestie zouden vinden. Iets dergelijks is gebeurd in de geschiedenis tijdens de Hongaarse revolutie nog. De meest recente, in 1956, noemt Arendt deze expliciet, toen zij in opstand kwamen tegen het Russische bewind en de gaandeweg de Hongaarse revolutie van deze volksraden ontstonden. Maar ze gaan terug naar 1871, waar Marx in zijn Parijse cahiers al de commune, de Franse commune, genoemd heeft, waar dit idee is ontstaan. Voor het eerst zaten vrouwen, maar ook lagere klassen, arbeiders, in deze volksraden en gezamenlijk proberen ze om onder het juk van Napoleon III, inclusief zijn enorme belastingen en de armoede en ongelijkheid die toen in Frankrijk heerste, vandaan te komen. Het voorstel van Luxemburg en het voorstel van Hannah Arendt is eigenlijk om u meer politieke betrokkenheid, maar ook u meer politieke vrijheid en beslissingsbevoegdheid te geven. We lijden aan een parlementaire vermoeidheid. Dat is afgelopen nacht ook wel duidelijk geworden. Grote delen van de bevolking keren zich van de politiek af, geloven er niet meer in, worden cynisch, stemmen op een clown of erger, dames en heren. En ik denk dat het tijd is dat we ons realiseren hoe groot is onze vrijheid, hoe groot is onze betrokkenheid en verantwoordelijkheid voor die wereld, waar Hannah Arendt al dat mooie begrip van Augustinus aangegeven heeft, de amor mundi. En we zijn mensen, we leven niet alleen maar op een aardbol, wij delen de wereld die tussen ons ligt, maar daar moeten we wel zorg voor dragen, daar moeten we wel verantwoordelijk voor zijn, daar moeten we wel mede onze schouders onder willen zetten. Daar kunnen we niet ons van afkeren en in ons privéstulpje alleen maar voor de schermen kruipen en denken, het zal wel goed komen. En we zijn verantwoordelijk. En de oproep van Luxemburg en Arendt is eigenlijk om die verantwoordelijkheid ook te verzilveren. En een nieuw democratisch instrument te verzinnen in de vorm van burgerraden. Zoals op dit moment in Oost-België gebeurt dankzij David van Rijbroek, die daar ook voor pleit in Vlaanderen. En ik zou denken, laten we er in Nederland ook, bij wijze van experiment. Het is uitproberen. We zullen minder xenofobie wellicht kennen, want we leren elkaar kennen. We zullen ons meer betrokken op elkaar voelen, want we lopen minder aan elkaar voorbij. We zullen minder vooroordelen en angsten ten aanzien van elkaar voelen, want we werken voor een paar dagen in de week met elkaar samen. Nou, dat is het idee van de directe democratie die uit dit belangrijke oeuvre van deze twee politieke denkers naar voren komt, waar ik tot slot een pleidooi voorvoer in dit essay. Mag ik nog een klein stukje voor, of is het echt veel te laat? Ik vraag het aan jullie. Ja. Ik kan wel zeggen nee, maar wat zeggen jullie dan? Ja. Eerst beginnen van de opstand, heel goed. Vooral ook een stukje brief, klein, vooral ook om u het verschil ook te laten proeven van deze zoveelzijdige intellectuele vrouw. Ze was niet alleen een voorvechter van sociale gelijkheid, maar ze was ook een botaniste, ze was ook een groot literatuurkenner, met name van de Russische literatuur. Ze was ook een geniale brievenschrijfster. En in die brieven komt die hele andere kant van haar naar voren, die we zouden kunnen samenvatten met een woord wat niet zo populair meer is in Nederland in sommige kringen, maar wel bij Rosa en ook bij Hannah Arendt, en zeker in hun Joodse achterban, en dat is ein guter Mensch zu sein. Daar gaat het namelijk uiteindelijk om. Niet om bezit
te vergaren. Niet om kapitaal te accumuleren. Niet om wat voor ambities dan ook uit te voeren. Het gaat erom dat je leert tijdens je leven om een guter Mensch te zijn. Zo eenvoudig is het. En dat is wat ze voortdurend de mensen buiten de gevangenis, notabene, voorhoudt. Zoals Sonja Liebknecht, wiens man Karl Liebknecht ook werd gearresteerd. En ook op dezelfde dag, toen ze net op vrije voeten waren, werd vermoord. Zie, das du immer Mensch bleib. Mens zijn en goed zijn is van alles toch het allerbelangrijkste. Ja, en dat betekent vastberaden, helder en monter zijn. Ja, ook monter, ondanks alles. Het is eigenlijk ongelooflijk hoe hoopvol die brieven gestemd zijn, gezien de erbarmelijke omstandigheden waarin ze geschreven werden. Weet je, Sonitschka, hoe langer het duurt en hoe meer het lage en monsterachtige, november 1917, Eerste Wereldoorlog in volle gang, al miljoenen doden, dat iedere dag voorvalt, alle grenzen te buiten gaat, des te rustiger en standvastiger word ik. Zoals met ten opzichte van een overstroming ook geen zedelijke maatstaven meer kan hanteren, maar ze slechts als een gegeven, als voorwerp van onderzoek en kennis moet beschouwen. Ik heb het gevoel dat al deze morele modder waar we nu doorheen waden, toch op slag van vandaag of morgen kan omslaan in iets moois, in iets groots en iets heldhaftigs. En zo moet men eigenlijk alles in het maatschappelijke bestel toch ook nemen zoals in het eigen leven. Rustig, grootmoedig en met een milde glimlach. En dan geloof ik vast dat het tij na de oorlog zal keren. Dank u wel voor uw aandacht. Dank u wel. Het is eigenlijk de bedoeling dat ik je ook nog één of twee vragen stel. Wil je tot rust komen? Ja. Ja, dat dacht ik al. Het is wel grappig, dat heb je zoveel over tijd geschreven. Blijft toch nog een probleem. Ja, absoluut. Ja. Ja. Ik zou mijn vragen die ik had was... Ik geef mijn vragen en dan kunnen we er met z'n allen over nadenken. Want nogmaals, we komen er straks op terug. Eén is, de tragiek van Herman Cenk Willink is dat hij dit verhaal al 40 jaar vertelt. Maar dat betekent dus ook dat het al 40 jaar niet naar geluisterd wordt. Mm-hmm. Ja. Dus als je het hebt over wat er aan de hand is, dan is er een discours nodig. Ter linkerzijde, zult het maar even zo zeggen. En hoe ziet dat discours eruit? Ter verdediging van de democratie. En is het niet zo dat je wat je bij Rosa Luxemburg vindt, dat dat niet eenzijdig discours marxistisch-theoretisch is, maar dat het tegelijkertijd ook poëtisch is en uitdrukking geeft aan de liefde. En dat dat haar grote kracht is. Dat is mijn vraag. En de tweede? Het is ja. Nou ja, goed. Soms is het heel simpel. Ja. En mijn tweede vraag zou zijn, zou je iets meer willen vertellen over directe democratie, zoals je dat in Amsterdam hier als lid van de wijkraad hebt ervaren? Want het is een beetje, ja. Kijk, David van Rijbroek werd volgens mij weggehoond na zijn pamflet tegen de verkiezingen. Ja. Ben je mal? Gaan we loten? Nou, niet meer, hè? Dit verandert. Maar hij werd weggehoond en dat is niet zo lang geleden. En je hebt het ondervonden hoe het is. Dat waren mijn twee vragen. En dan wil ik het woord gaan geven aan Sedat Karabulut. Al 13 jaar lid voor de SP, dames en heren. Zij is dus een oude rot in de Tweede Kamer. Al zou je dat niet zeggen. En ik denk, ik zou willen vragen, ben jij moe? Heb je een rotdag gehad vandaag? En is het werk van Rosa Luxemburg en die vlammende manier waarop Joka erover praat misschien een manier om je weer nieuwe energie te geven? Dames en heren, hier is Sedat Karabulut. Dank jullie wel. Goedenavond. Ik ben moe, maar ik ben strijdbaar. Joke. Jij hebt met jouw pamflet een volgens mij hele belangrijke bijdrage geleverd aan actuele maatschappelijke ontwikkelingen door verdieping in het werk van dappere rode Rosa. Het tij keren. Wat is er nodig om het tij te keren? Een hele actuele vraag. En Joke, jij wist gewoon wat voor week we gehad zouden hebben.
bij het uitkiezen van deze datum. Eerst de racistische aanslag in Nieuw-Zeeland. Toen een aanslag uit haat met mogelijk terroristisch motief in Utrecht. Met als klap op de vuurpijl een verkiezingsuitslag waar extreem rechts in Nederland de vingers bij aflikt. Hoe gaan we tij keren? Een vraag waar ik iedere dag, ieder uur en misschien in mijn onderbewustzijn wel iedere minuut mee bezig ben, denk ik. En ik vermoed zomaar dat ik niet de enige ben hier in deze zaal. Ik vermoed ook al dat we bezig zijn en midden in die verandering zitten. Ik weet het niet. Dat weten we pas later, maar ik denk het. Het kapitalistisch systeem schudt op haar grondvesten. Op de puinhopen van de oude wereld is een nieuwe aan het ontstaan. Maar wat voor wereld wordt dat? Die vraag is niet voorbehouden aan mij als volksvertegenwoordiger of aan de CEO van een multinational of president Trump, maar is voor ons allemaal belangrijk en relevant en moeten we samen beantwoorden. We leven in een tijd waarin de verwoestende gevolgen van het kapitalisme voor de mensheid steeds zichtbaarder worden. Dit is zo'n tijd wanneer we de politiek juist niet moeten overlaten aan politici, omdat het niet werkt. Omdat extreem rechtse politici of despoten er hun wereld van proberen te maken. Actieve deelname aan de politiek van iedereen is nodig. En politiek, beste mensen, is in mijn ogen bijna alles. Ook van schrijvers, wetenschappers en intellectuelen is een actieve bijdrage juist nu nodig. In het tij keren levert Joke Hermsen een hele waardevolle bijdrage aan het politieke discours. Zij breekt een lans voor de revolutionaire ideeën van Rosa Luxemburg. Vertaalt ook deels naar het hier en nu, met een blik op de toekomst. Zeer gewaagd, maar ook broodnodig voor ontwikkeling van een links alternatief. Een alternatief voor het oprukkend hyperkapitalisme, racisme en de tanende democratieën. Dank daarvoor, Joke. Met graagte heb ik dan ook de uitnodiging aangenomen om te reflecteren op het pamflet. Wie is Rosa Luxemburg? Wat drijft haar? Waar houdt ze van? Met wie gaat ze om? Een vrouw, een socialiste, maar bovenal een moedige strijdster tegen sociaal onrecht. Inzicht, ideeën, lef, strijdbaarheid. Ik vind haar bewonderenswaardig, Rode Rosa. Zij was, en ik kan het eigenlijk niet zo goed bevatten, omdat ik weet hoe moeilijk het vandaag de dag nog steeds is, maar zij was meer dan 100 jaar geleden de speld in de hooiberg van een toen al door mannen gedomineerde wereld. Maar ze deinsde niet terug voor discussie, deed zelf onderzoek naar theorie en praktijk van socialistische politiek. Waar haalde zij de moed vandaan om tegen de stroom in, tegen de partijbonzen in, tegen de mainstream in, te pleiten voor radicale democratie, zoals je dat zou kunnen noemen? Wat maakt dat zij in de pen klimt voor een polemiek met Lenin? Lenin, beste mensen. Wat maakt dat zij als vrouw stad en land afreist om te bouwen aan internationale solidariteit en de strijd van de internationale arbeidersklasse. Je kunt dit allemaal teruglezen en misschien nog wel veel meer in het pamflet van Joke. Echt lezen allemaal voor zover dat al niet is gebeurd. Niet alleen omdat het nieuwsgierig maakt naar een belangrijk socialistisch revolutionaire vrouw, maar ook omdat het heel inspirerend is. Rosa Luxemburg is één brok politiek, maar vooral mens. Zij hield van het leven, zij hield van mensen. En zij geloofde in een andere wereld. Maar dat niet alleen. De liefde voor de mens ging hand in hand met acties voor de mensheid. Rosa's veel te korte leven bestond uit actie, uit beweging. Naast het uitwerken van haar politieke ideeën en de jaren die zij doorbracht in de cel, was zij bezig een beweging op te bouwen voor die andere wereld. Een wereld zonder ongelijkheid, een wereld zonder onderdrukking, een wereld waarin ook ik geloof. Is dat niet wat politiek is of zou moeten zijn? Met elkaar veranderingen bevechten,
zorgen voor een betere wereld. Voor verbeteringen in ons land. Op basis van politieke ideeën. Maar ook voor sociale rechtvaardigheid elders. Hoewel historische vergelijkingen vaak mank gaan, zie ik net als Joke de parallellen met onze tijd. Sinds de financiële crisis is gebleken dat het kapitalisme onhoudbaar is. Terwijl na de val van de muur en een einde aan de Sovjets we het paradijs op aarde zouden krijgen, hebben we al decennia te maken met wat ik noem permanente oorlogsvoering. Het Midden-Oosten ligt in puin. Nieuwe oorlogen worden voorbereid. Het extremistisch geweld neemt alleen maar toe. En Europa maakt zich klaar voor een nieuwe ronde koude oorlog en vergaande militarisering. Ook om die reden is het nodig om het tij te keren. Als wij vredespolitiek niet afdwingen, wordt keer op keer gekozen voor een politiek met wapens. Voor nieuwe kernwapens, voor steun aan dictators wereldwijd, wanneer zij bereid zijn mee te werken aan de eigen kapitalistische belangen en agenda. De belangen van het kapitaal. Keer op keer zijn het de mensen die verliezen. Mensenrechten komen zo steeds weer op de laatste plaats te staan. Volksopstanden voor sociale rechtvaardigheid worden terneergeslagen, ook in het Europa anno 2019. Vluchtelingen en migranten worden aangewezen als zondebokken. En dus is het aan ons om op te staan. En de oorlogspolitiek, militarisme en het imperialisme aan te klagen. Wat een verademing die Rosa Luxemburg, die toen al opstond tegen de oorlogspolitiek en het imperialisme. Terecht zoekt hij ook naar hoe we meer mensen op de been kunnen krijgen voor sociale politiek, voor verandering. Maar hoe krijgen we inderdaad mensen actief in een tijd waarin het vertrouwen in diezelfde politiek, is best raar als je zelf dat helemaal niet zo ervaart en één van jullie bent, maar soms als dé politicus wordt aangeduid. Hoe dat te doen in een tijd waarin het vertrouwen tot een dieptepunt is gezakt. De onzekerheid tot grote hoogte is gestegen en veel politici helaas toch best wel zijn vervreemd van de samenleving. Politiek is inderdaad alles behalve, ik onderstreep alles behalve, één keer in de 4 jaar gaan stemmen. Politiek actief zijn is alles behalve alleen maar parlementaire stukken lezen. Politieke verandering, verandering überhaupt, beweging, gaat niet zonder inzet, niet zonder opoffering, niet zonder bloed. Soms hebben we gezien in het verleden van Rosa, zweet en tranen. Ik heb ook geen kant-en-klare recepten. Nee mensen, sorry, helaas. Zo'n avond gaat niet worden. Maar ik ben, ondanks de verkiezingsuitslag van gisteren, hoopvol gestemd. Het recept van Hannah Arendt en Rosa Luxemburg was nee zeggen tegen onrecht en ongelijkheid. Kritisch bewustzijn, betrokkenheid bij de wereld en enthousiasme, zo lezen we in het pamflet. Volgens mij hebben wij heel veel van dit in ons en kunnen we een flink portie van dit alles gebruiken als progressieve, linkse, socialistische beweging of hoe je ook maar voelt. In het tij keren schrijft Joke Hermsen over duizenden jongeren die de straat opgaan voor klimaatrechtvaardigheid. We zijn erbij geweest, velen van ons denk ik, over de gele hesjesbeweging in Frankrijk. Zijn dat niet de mensen die genegeerd worden uitgeknepen en gemarginaliseerd, ja, door de gevestigde orde. Zij eisen radicale verandering op, ze eisen radicale democratie op, net als velen van ons. En wat mij opvalt keer op keer is het ongemak toch van de mainstream media, maar ook mainstream politiek, wanneer ik mij bijvoorbeeld uitspreek over door de staat toegepast geweld op de gele hesjes. Het wijzen naar het geweld dat vanuit de bevolking komt, gaat hen gemakkelijker af. Maar het realiseren wat voor geweld mensen misschien wordt aangedaan door hun waardigheid af te nemen, dat vergeten we net iets te vaak. Maar dat is precies de reden dat sommige mensen, woest zijn. Dat zij wel mogen stemmen, maar niet bepalen.
wel mogen betalen, maar niet profiteren van de welvaart. Dat ze wel keihard mogen werken, maar niet eens rond kunnen komen. Dat zij hun soevereiniteit als mens, gemeenschap en volk verliezen. Of dreigen te verliezen. Of dat gevoel hebben. Dat heeft toch alles en precies te maken met de accumulatie van het kapitaal waar Rosa Luxemburg op wees en waar zij over schreef. Met deregulering van de financiële markten, met privatisering, met de euro, met tegen wil en dank steeds verdergaande Europese integratie. Als we deze analyse willen maken, moeten we dan niet beginnen met elkaar te steunen? Met veel meer met elkaar te praten. Met elkaar in beweging te komen. Ons minder in slaap laten sussen, want ook dat gebeurt. Luisteren inderdaad naar elkaar. En schrijven hierover, zoals Joke en anderen gelukkig ook in dit land hebben gedaan en doen. Deze beweging versterken. Van alle kleinere beweging toch nog weer iets groots proberen te maken. Voor die radicale democratie, voor gelijkheid en sociale rechtvaardigheid. Rosa Luxemburg zag beweging dus ook als een belangrijk instrument voor verandering. En soms vragen mensen mij wel eens, Sarah, hoe hou je het vol? Hoe hou je het vol? Waar haal je de energie vandaan? En ik denk dat daar het antwoord ook op is, dat het komt door de beweging. Door het samenwerken, door voortdurend te denken en te doen en te blijven geloven in verbetering. En soms boeken we ook successen, want het is niet alleen maar kommer en kwel. En die onderklasse waarover Joke schrijft in het pamflet, wat zich nu eigenlijk manifesteert in de gele hesjes, die is in alle Europese landen, ook in Nederland. Aan de gele hesjesbeweging en de klimaatbeweging zou ik willen toevoegen inderdaad de tienduizenden leraren die afgelopen week de straat zijn opgegaan. Voor onze toekomst, voor onze kinderen, voor goed onderwijs, voor een beter loon. Om de publieke verwaarlozing, want dat is wat er gebeurt, van onze toekomst door de gevestigde orde te stoppen. Onderwijs, waar Joke over sprak, dat ook in het werk van deze belangrijke vrouwen centraal stond. En mag ik dan ook noemen de mensen die afgelopen week staakten voor een goed pensioen? En mag ik dan ook oproepen om aanstaande zaterdag in Amsterdam met z'n allen en met zoveel mogelijk mensen mee te doen en mee te lopen in de demonstratie tegen haat en racisme, voor samenleven, voor een inclusieve politiek? Allemaal bewegingen die van onderop toch eisen op de een of andere manier zeggenschap en verbetering van de leefomstandigheden van ons allemaal. Onderdeel van de verandering die gaande is, tekenen dat de tij volgens mij aan het keren is. Reden voor mij om hier vandaag, ook na de grote klap bij de verkiezingen gisteren, met hoop en optimisme te staan. Nog strijdbaarder door de groei van extreem rechts en politici die haat zaaien, die racisme normaliseren, mensenrechten bagatelliseren en democratie ondermijnen of aan het ondermijnen zijn. Hoe kunnen we al deze bewegingen verbinden, links versterken en dit combineren met een eigen agenda voor radicale democratie? Of democratisch socialisme, zo je het wil noemen. Met echte zeggenschap voor mensen. Hoe kunnen we de internationale solidariteit versterken? Hoe zou onze agenda voor sociale rechtvaardigheid eruit moeten zien? Ik heb er ideeën over en ik knok ervoor. Maar dit moeten we breed, denk ik. En ik denk dat het ons een hoop lucht en ook hoop zou geven voor de toekomst met elkaar voeren. Door middel van publieke debatten. Daarom vind ik deze avond ook goed en belangrijk. Die agenda voor sociale rechtvaardigheid moet bepaald worden door de 99%. We moeten de zaken omkeren. Het tij moet keren. Waarom zouden we niet gaan en niet kunnen gaan voor een agenda
met radicale democratie, met een programma van en voor mensen. Dat mensen niet verdeelt, maar verenigt. De menselijke waardigheid niet ontneemt, maar juist teruggeeft aan mensen. Mensenrechten niet ondermijnt, maar voorop stelt. Dat mensen niet tegen elkaar opzet, maar waarin wij het beste in elkaar naar boven halen. Internationalisme, dat we dat weer voorop stellen. Niet angst voor de ander, maar liefde voor de wereld. Amor mundi zal overwinnen. Was het niet toen en nu, dan zal het in de toekomst zijn. Dank je wel, Joke. Ik ga je ook even rustig weer laten zitten. Maar dat heeft inderdaad met alles met de tijd te maken. Ik hoorde je toch echt zeggen dat we de politiek niet aan de politici over moeten laten. Tuurlijk. Ja. Wat denk jij dan? Dat ik het allemaal voor je ga regelen? Nee, zo werkt het niet. En las ik niet in De Groene, de politici zijn deel van het probleem? Nou ja, goed, interessant. Soms wel, ja. Soms wel, ja. We gaan er zo nog even over door. Want er is nog een derde spreker. En dat is Khadija El Mourabit. Dichter en filosoof. Ze is werkzaam bij de VU. Heeft een scherp oog voor diversiteit en de rechten van vrouwen. En zoals ik eerder al zei, is rebel. Khadija, van jou moet het komen. Dankjewel, Lex. En ik voeg daar nog even aan toe. Een rebelse filosoof kan ook. Ik ben helaas niet meer werkzaam bij de VU. Ik zit ergens anders. En vanavond zit ik hier. Allereerst, dankjewel Joke. Geweldig om hier te zijn. Een enorm groot voorbeeld voor mij tijdens mijn studie filosofie. Sadet, dankjewel voor je bijdrage. En ik wilde even zeggen dat mijn filosofiejuf ook in de zaal zit. Dus ik ga keihard mijn best doen. Mijn titel heet... Het tij keren. Sterke vrouwen. Wie niet beweegt, bemerkt zijn ketens niet. Zo luidt een van de meest bekende leuzen van Rosa Luxemburg. De Haarlemse kenau, Simons dochter, zal dat ook wel eens gedacht hebben. Tijdens een recente transatlantische vlucht kon ik, middels de onboard flight entertainment in het vliegtuig, uit verschillende films kiezen. Dus het immense aanbod stond ook de film over Kenau uit 2014, genaamd Kenau. Kenau, wie kent haar niet? Vaak wordt haar naam als scheldwoord gebruikt. Als je in het woordenboek Kenau opzoekt, krijg je de volgende betekenissen. Grote, onvriendelijke, bazige vrouw of bazig manwijf. Hoe bizar is het dat Kenau tot een scheldwoord is verworden? Waarom dit nog steeds het geval is, is voor mij evenmin onbegrijpelijk. Als het niet voor de inspanningen van Haarlem en vooral Kenau was geweest, dan was Alkmaar in het verleden gevallen. Zo belangrijk is zij. En zodoende zou heel Noord-Holland onder Spaans bewind zijn gekomen. Het Nederland anno nu hadden we niet gekend. Het is het epitoom van seksisme, onderdrukking en fragiliteit om de herinnering aan een krachtige vrouw zoals Kenau, die mede de redding is geweest van Nederland, zo te besmeuren. Dat bij het opperen van haar naam niet haar moed, haar kracht, het doorzettingsvermogen en wijsheid wordt bedoeld. Echter, al haar kracht waar men een voorbeeld aan zou kunnen nemen, wordt verwrongen tot een beschaming. En het enige wat beschamend is, is in dit geval het falen om haar te eren zoals het haar betaamt. Kenau bewoog. En daarmee bracht zij andere moedige vrouwen, mannen en uiteindelijk het verloop van de Nederlandse geschiedenis in beweging. Zij bewoog niet uit hopeloosheid, maar uit hoop, uit vastberadenheid en waardigheid in een hopeloos lijkende situatie. Rosa Luxemburg zat ook in een uitzichtloze toestand toen zij vanuit de smerige gevangenis
van Breslau schreef over wat het betekent een goed en waardig leven te leiden. Zie dat du immer mens blijft. Zorg dat je altijd menselijk blijft. Dat schreef zij. En wat bedoelde zij daarmee? Zoals zij aangaf in haar eigen woorden, vastberaden, helder en monter zijn. Nooit de hoop opgeven, hoe onoverkomelijk de obstakels ook lijken. De vooraanstaande Marokkaanse sociologe Fatima Mernissi, die het patriarchale tij in Marokko probeerde te keren, die zei eens: er zijn twee voorwaarden om vleugels te laten groeien. De eerste is door je omringd te voelen en de tweede is om te geloven dat je de cirkel kan breken. Mernissi, geboren in Fes, groeide op in een harem van haar welgestelde familie. Haar moeder en haar grootmoeder waren analfabeet. Desondanks werd zij gestimuleerd om te gaan studeren. Zij bewoog en streed tegen het patriarchaat en de mannelijke elite van Marokko. En ik kan u vertellen, dat is niet makkelijk. Daarbij schroomde zij niet om het misbruik van islamitische bronnen en de genderongelijkheid bloot te leggen. Die werden gebruikt om vrouwen te onderdrukken. Daarmee gaf zij kracht, hoop en inzicht aan talloze vrouwen. En in het bijzonder Marokkaanse vrouwen, waar ik mij ook onder schaar. Alhoewel ik mijzelf ook Marokkaans-Nederlands noem. Door het revolutionaire denken van de filosoof Hannah Arendt heb ik tijdens mijn studie filosofie geleerd over verschillende vormen van in beweging komen. Onder andere de vita activa, oftewel het actieve leven, waar zij het verschil tussen arbeid, werk en handelen maakte. Arendt versterkt ook mijn amor mundi, mijn liefde voor de wereld en het belang van connecties met anderen. Zij zei dan ook: de wereld en de mensen die haar bewonderen, die vallen niet samen. Ze ligt tussen de mensen in. De wereld wordt pas menselijk als we haar onder gelijken bespreken. Volgens Rosa Luxemburg is het ook belangrijk dat we kennis verwerven over de wereld. Inzicht verkrijgen, zoals Fatima Mernissi bijvoorbeeld deed, om het tij te kunnen keren. Niet alleen oppervlakkig kijken naar de wereld, maar ons er echt, echt in verdiepen. Wat zijn de systemen, zoals het kapitalisme, die invloed uitoefenen op hoe onze wereld vorm krijgt? En hoe zitten de onderlinge relaties aangaande deze systemen met betrekking tot arbeid, macht, bezit, gender enzovoort in elkaar? We hoeven niet te wachten op de vlucht van de uil van Minerva bij het aanbreken van de avondschemering. Inzicht verkrijgen kan ook door in beweging te komen alvorens de consequenties duidelijk zijn. Dat is het teken van een vooruitstrevend denkvermogen. Een kritisch bewustzijn. In beweging komen tegen onrecht en ongelijkheid, omdat het schuurt, kan volgens Rosa Luxemburg en Hannah Arendt ten alle tijden. Kom in beweging. Dankjewel. En toen moest ze weer gaan zitten. Maar dat komt zo, gaan we goed. We gaan even luisteren en even kijken. Even tot rust komen. Als je ertrunken war und hinunterschwamm, von den Bächen in die größeren Flüsse, schien der Opal des Himmels halt wundersam,
als ob er die Leiche begütigen müsse. Tang und Algen hielten sich an ihr ein, so dass sie langsam viel schwerer ward. Kühl die Fische schwammen an ihrem Bein, Pflanzen und Tiere beschwerten noch ihre letzte Fahrt. Und der Himmel ward abends dunkel wie Rauch und hielt nachts mit den Sternen das Licht in der Schwebe. Aber früh war er hell, damit es auch für sie noch morgen und Abend gebe. Als ihr bleicher Leib im Wasser verfaulet war, geschah es sehr langsam, dass Gott sie allmählich vergaß. Erst ihr Gesicht, dann die Hände, und zuletzt erst ihr Haar. Dann ward sie aß in Flüssen mit vielem Wish You Were Here, Rosa Luxemburg. Het was een liedje van Lotte Lenja. De ballade van Das Vertrunkene Mädchen. Maar volgens mij humde daar iemand mee. En ik dacht dat David Bowie was. Klopt dat? Nee? Hij heeft het... Maar wie humde daarmee? Nou, dat zullen we niet weten. Goed. Jij. Bertolt Brecht. Mag ik jullie uitnodigen om naar voren te komen en een eendrachtig panel te vormen hier? En er nog even over door te praten. Even wachten. Maar Bowie heeft het wel gezongen. The Ballad of the Drowned Girl. Op een plaat Baal. In de jaren 80, begin jaren 80 in Berlijn opgenomen. Ook erg mooie cover van dit lied van Brecht en Waal. Ja. Ja. Nou, in ieder geval in de eerste plaats bijzonder hartelijk dank voor alle drie jullie bijdragen. Dat geeft de burger moed. Wat mij betreft, dit is echt buitengewoon noodzakelijk, denk ik. Ik denk dat iedereen het zo ervaart. Je kunt hier talloze vragen over stellen. Ik heb er nu even drie voor mezelf uitgepikt. Maar ik denk dat het nog veel leuker is als we met z'n allen maar doordenken in eendracht. Maar toch, om even het voortouw te nemen. Drie dingen. Opstand is nodig. Spontane opstand het liefst. Kan dat eigenlijk zonder geweld? En moet dat niet gewoon juist losgemaakt worden? Hoe zien jullie dat? Nou, said it. Dat kan zeker. Ik denk dat dat ook met grote regelmaat gebeurt. Ik ben voor verzet, ik ben voor verandering, maar ik ben ook voor vreedzaam verzet. Alleen, er zijn omstandigheden. Waarin mensen geweld wordt aangedaan en zij ook genoodzaakt worden om te grijpen naar dat middel wat volgens mij geen normaal mens zou willen gebruiken. Ik denk dat we ook zo realistisch moeten zijn. Maar ik denk dat verzet op allerlei verschillende manieren en vreedzaam verzet in de meest complexe conflicten
waarin volkeren worden onderdrukt, dat dat mogelijk is en dat dat ook gebeurt wereldwijd. Ik vraag het natuurlijk ook omdat de tegenstander, noem het even het kapitalisme, groot kapitaal zijn uiteindelijk toch ook mannen en vrouwen, die krachten zijn wel sterk. Ja. En die gaan echt niet zomaar, omdat we hier met z'n drieën het eens zijn, met z'n vieren eens zijn, nou, door de sterker knieën. Nog, die krachten zetten wapens in. Precies. Om hun belangen wereldwijd veilig te stellen. Dus kan het zonder geweld? Ja, ik denk dat, dat er geen andere keuze is. Ik denk dat het geweldloze wat Luxemburg en Arendt allebei uitspreken, keer op keer op keer, hè, tot op de allerlaatste artikelen in die rode fanen, dus als die Spartacus-opstand al is uitgebarsten. Dus je moet je even voorstellen, de Eerste Wereldoorlog is voorbij. Dan gaan soldaten en matrozen muiten in Kiel, omdat de keizer plus de regering nogmaals de vloot tegen Frankrijk uit wil sturen. Dat doen ze niet, ze staken. Er breekt een volksopstand in Duitsland uit en Rosa Luxemburg en Liebknecht worden uit de gevangenis ontslagen en proberen in Berlijn die opstand, dat gaat dan de Spartacus-opstand heten, in goede banen te leiden. En tot op het allerlaatst, ondanks enorme repressie, politiegeweld en die rechtsextreme milities die van de keizer zijn, soort paramilitaire groepen. De keizer is al weg, maar die zijn er nog. Die worden door de nieuwe regering ingezet. Blijft zij oproepen tot geweldloos verzet? Ze verliezen het dan ook. Dat moet je dan ook vaststellen. En welke conclusie trek jij dan? Ja, ik denk dat er toch geen andere keuze is. Ik denk niet dat je ineens dezelfde middelen als de vijand kunt inzetten. Zo ver mogen we niet gaan. Ja, en Hannah Arendt die bleef natuurlijk elke keer benadrukken dat hoe ze heeft dat zo mooi, how the ships are down, zegt ze dan, hoe slecht de kaarten ook geschud zijn en hoe diep het conflict, dat het altijd belangrijk blijft dat je aan tafel blijft gaat zitten met z'n allen, dat je blijft spreken. Dus. Khadija, zie je dat anders? Ik kijk er toch tegenaan op een manier dat ik zeg, het hangt van de context af. Ik ben zelf ook, ik ben niet voor fysiek geweld, maar er zijn verschillende vormen van geweld. En ik kan niet zeggen dat bijvoorbeeld als ik kijk naar Nederland en het verzet hier in Nederland ten tijde van de Tweede Wereldoorlog, dat ik kan begrijpen als iemand had gezegd, nou, dan had er geweldloos verzet gepleegd moeten worden. Want ik denk dat dan de geschiedenis zich op een hele andere manier had ontwikkeld. Dus ik denk dat je inderdaad wel moet streven naar geweldloos verzet, maar indien nodig als je moet verdedigen, uit zelfverdediging bijvoorbeeld, dan ben je genoodzaakt om geweld te gebruiken. Maar ik denk dat een manier van verzet plegen ook kan beginnen bij de taal. Je verzetten tegen een bepaalde normalisering van woorden die uitsluiten of erg problematisch zijn. Ik ben tegen censuur. Ik zeg niet dat je moet censureren. Maar taal vormt je wereldbeeld. En het is heel erg belangrijk, zoals Saussure ook zegt, filosoof Saussure, die zegt ook, de taal die een samenleving bezigt, geeft ook de realiteit van die samenleving weer. Om heel goed en kritisch te kijken, en dan komt dat kritische vanuit Luxemburg weer, te analyseren welke taal gebruiken wij, wat normaliseren wij. Dat is nu een leuk voorbeeld, hè? Heel actueel, het woord boreaal. Waarvan de politicus die we niet met naam verder gaan noemen, dat hebben we de hele avond nauwelijks gedaan, dat houden we ook zo, blijft volhouden dat het groene noorden licht is. Terwijl het al sinds de Tweede Wereldoorlog in Frankrijk een heel bekende term is om de superioriteit van het Noord-Europese blanke ras te bevestigen. En zo zie je maar hoe belangrijk het is om ook kritisch op het taalgebruik ook van de politiek te blijven. Dat was eigenlijk mijn tweede punt. Je kunt fysiek geweld vragen of dat kan. Twee is taal. Als antwoord. Ik denk dat wij het gevoel hebben dat er een discours nodig is. Een gemeenschappelijk discours. Tegen de krachten die zich nu manifesteren van het kapitalisme. En nu, wat mij betreft, het oprukkend fascisme. Maar dat heeft vaak iets verdedigends. We hebben iets te verdedigen. Bijvoorbeeld de democratie.
moet er niet veel radicaler in taal de aanval gekozen worden? Als het bijvoorbeeld gaat om de man die jij niet wil, wiens naam jij niet wil noemen, moet je daar niet hardop van gaan zeggen dat dat een crypto-fascist is in de Tweede Kamer? Ja. Nou, ik, Sadet, je hebt met hem te maken. Ja, voor mij mag en moet je alles zeggen wat je denkt dat bijdraagt aan die verandering en het verzet, zeker. Maar ik denk dat de stap daarvoor, namelijk een goede analyse van waarom staan we nu waar we nu staan? Hoe kan het dat een partij, maar met toch rechtsextremistische ideeën, die op Trumpiaans zeg maar flirt met een vijandbeeld, migranten, vluchtelingen afschildert als de ander, en mensen, groepen binnen onze samenleving, want of dat je het nou wil of niet, kijk maar in deze zaal, we zijn allemaal verschillend, tegen elkaar opzet. Hoe kan dat? Ja, dat is fascistoïde denken. Ja, maar hebben we dat door? En hoe herken je dat? Om vervolgens daar goed weerwoord tegen te kunnen bieden. Ja. Dus ja, zeker moet je dat bestrijden. Maar ja, jouw buurvrouw, we zitten al. Khadija, die aarzelt niet om te zeggen dat de taal die die meneer gebruikt, de taal van het Derde Rijk is. Ja, dat heb ik gezegd in een interview. Ja, dat begrijp ik. Het is een taalanalyse waar ik, Maar dat durven niet veel mensen, hè? Dat mag je niet doen. Bij Wilders mochten we dat niet doen. Maar waarom mag je dat niet doen? Kijk, als onomstotelijk vaststaat dat woorden die gebruikt worden zoals een boreale... Wat was dat? Boreale tijd. Als je kijkt naar wit suprematisch denken, wat je heel makkelijk gewoon online kan vinden, welke bewoordingen worden gebruikt en je maakt een taalanalyse, dan kun je parallellen trekken met wit suprematische woorden en de woorden die zijn gebruikt in de speech van de persoon wiens naam ik ook niet ga noemen vanavond. Gaan en we gewoon niet dat, meer doen, nooit meer. Gewoon. En dat mag gezegd worden. En waarom beginnen we niet bij dat duiden? Want om te begrijpen, sorry? Nee, dat is toch ongelooflijk en huiveringwekkend dat we dat meemaken en we zijn getuigen daarvan. Ja, zeker. Ja. Maar dat komt ook niet zo allemaal uit de lucht van, Alex. Ik geloof dat ik al 10 jaar in mijn boeken, dan niet zo uitgesproken als deze, maar al in een boekje over het poldermodel, heb ik al met Harry Mulisch een verslaglegging van het Eichmann-proces, waarin hij eigenlijk voorspelt, precies hetzelfde wat Hannah Arendt gedaan heeft, dat als er maar genoeg doormodderen en polderen en alleen maar de economische belangen voortdurend laten prevaleren boven alle anderen, niet verbaasd moeten zijn dat er op zeker moment, schrijft Mulisch, er weer zo'n jonge politicus opstaat met een heldere oogopslag en good looks en die ons ineens allemaal te grazen neemt. Kijk, het komt niet uit de lucht vallen. Hier is natuurlijk wel, dit is voorbereid, laat ik het zo zeggen. En daar zijn ook wel mensen in de samenleving die er al heel lang voor waarschuwen. We hebben ook te maken met een toenemende werkdruk, met een toenemende krapte op de woningmarkt hier in Amsterdam. Om even de stress van de moderne mens anno 2019 te schetsen die niet... Die denkt in ieder geval te weinig tijd te hebben om eens heel goed hierover na te denken, zich eens goed te laten informeren en dan pas een oordeel te vormen. Snap je? Dus het hangt samen. De stress, de woningmarkt, de politieke constellatie, het neoliberalisme, het hyperkapitalisme. En dat hangt allemaal samen, grijpt in één. En dus moeten we vooral, in plaats van te gaan schelden of alleen maar etiketten te plakken, ben ik met Sadet eens, die zorgvuldige analyse te plegen. En dan niet terug te deinzen voor het noemen van de ware aard van het beestje, uiteraard. Want kijk, jij doet, of sorry, misschien doe je dat niet, maar het komt op mij over alsof iedereen hiermee hartstikke bekend is. En ik weet bijna zeker dat dat niet het geval is en of dat mensen dat op een totaal andere manier beleven. Hè? Dat namelijk het kapitalisme om iedere keer weer uiteindelijk die kleine groep mensen en dat kapitaal te accumuleren en te verrijken, daarvoor niet alleen maar alle zekerheden van mensen afpakt, maar ook dat racisme en die verdeel en heers nodig heeft om dat voor elkaar te krijgen. Want stel je nou eens voor dat wij hier in Nederland ons niet zouden laten verdelen.
hè, niet in die hokjes zouden laten stoppen. En allemaal zouden dromen van een zekere toekomst en die betaalbare woning zouden opeisen en dat goede onderwijs. En eindelijk eens een wet zouden maken waarmee we die topinkomens aan banden leggen. Of die ultrarijken 1% meer belasting zouden laten betalen. Dat is, ja, het zijn allemaal van die kleine dingen. En het lijkt heel makkelijk, maar we hebben het niet afgedwongen. En dat is wat ik bedoel met daaraan voorafgaand moeten we daarover een open debat en discussie voeren. En ik denk dat de uitslag van gisteravond ook eigenlijk een spiegel is die voorgehouden wordt aan de gevestigde partijen. En daarbij ontsla ik mijzelf niet hoor. Ik bedoel, anders had ik het natuurlijk allemaal wel geregeld. Dat begrijpen jullie wel. Maar het is gewoon echt een spiegel voorgehouden aan de gevestigde partijen. En voor een ander deel aan ons allemaal. Want nou ja, ik zei het al, ik ben niet helemaal pessimistisch. Ik weet dat er tegelijkertijd heel veel verzet is in die samenleving. Ik ben heel met je eens, maar het is niet alleen maar de schuld van de politici. Hè? Nee. Het is ook de schuld van een door ons allen omarmd ideologie en systeem van het kapitalisme, wat niet langer gecorrigeerd door andere levensovertuigingen kon uitgroeien tot dat excessieve hyperkapitalisme en ons allemaal in de ban houdt. We moeten allemaal werken om te kunnen om überhaupt nog een woning hier in Amsterdam te kunnen betalen. We hebben de problemen van de digitalisering en de anonimisering van de maatschappij. Het is moeilijk om gemeenschappelijke verbanden te leggen. Zoals jij zegt, Het individualisme is ook weer de keerzijde van het hyperkapitalisme. Lekker makkelijk, hè, want een individu pleegt in zijn eentje geen revolutie. Dus het is een bijzonder complexe materie, maar die nu, naar mijn idee, niet alleen bij ons hier, maar bij iedereen heel hoog op de agenda staat. En dat is natuurlijk winst. En er is een scherpe taal nodig, een discours, om dat in zijn complexiteit echt bloot te blijven leggen. Ja. En dan gaat het over alle strijden die je kunt voeren. Nog een derde ding. Kunnen we vanavond alvast wat handen en voeten geven aan die directe democratie? Overigens, die meneer, wiens naam wij niet noemen, heeft het ook op zijn website staan, hè? Hij is voor directe democratie. Dus de mooie knappe jongen dat is het referendum. Wie heeft het correctief referendum? En dat is iets wat velen van ons wilden, waar een meerheid van de Nederlandse bevolking, en niet alleen in Nederland ben ik van overtuigd, die dat eisen. Omdat ze mensen zoals ik en anderen die besluiten nemen namens ons allemaal willen kunnen corrigeren. Want dat is nodig. En dan moeten we erkennen dat dat nodig is. Ja, dat heeft toch weer de partijen die het voor het zeggen hadden en die nu klappen ook hebben gekregen, hebben dat tegengehouden. En er zijn vele manieren en vele voorbeelden te noemen. Ik heb het maar even over de Europese grondwet, het referendum daarover. De Europese integratie, de manier waarop dat gaat. Of het privatiseren van de zorg. Vele manieren waarop we en kunnen aantonen dat in het verleden dus mis is gegaan, waar we lessen uit kunnen zouden trekken. En ook vele instrumenten, naast het idee van de volksraden, wat ik zelf heel interessant vind, waarop we die radicale democratie, zoals ik dat noem, zouden kunnen vormgeven. Bijvoorbeeld, op universiteiten de docenten en de studenten meer zeggenschap te geven. Ook dat zul je moeten afdwingen. Maar bijvoorbeeld publieke voorzieningen, dat wat van ons allemaal is, weer meer publiek te organiseren. Bijvoorbeeld door heel concreet in een buurt mensen niet alleen maar luisteren, maar echt te laten beslissen over hoe hun leefomgeving moet worden ingericht. Daar heb je ervaring mee, toch? Al dan niet via. Ja. Kun je er iets over vertellen? Het is maar een hele bescheiden ervaring natuurlijk. Mercedes is geloof ik niet in de zaal. Mercedes Zandwijken heeft in Amsterdam, juist vanwege de problemen van de integratie wijkraden sociale cohesie opgezet. En ik heb daar als vrijwilliger een aantal jaren in gezeten. En het was op alle fronten een bijzonder geslaagd project. Ten eerste omdat ik eindelijk mijn buren leerde kennen. Ja, ik geloof dat we 38 verschillende nationaliteiten alleen maar in ons kleine baarsjes hebben. En het was een feest om al die verschillende mensen en cultuur te leren kennen. Maar ook omdat we daarmee eigenlijk een aantal belangrijke aspecten van Hannah Arendt, politieke filosofie, al in praktijk brachten. Dat is namelijk, een democratie moet bestaan bij Arendt op grond van pluraliteit.
mensheid. De mens bestaat niet. Mensen bestaan in meervoud. En die meervoudigheid moet ook terugkeren in de politieke vertegenwoordiging. Maar ook in de politieke besluitvorming. Dat zien we natuurlijk veel te weinig. We hoeven alleen maar naar de voorzitters van de debatten te kijken. Om te zien dat het allemaal bijna pak en blauw pak en stropdas is. Dat is toch bijna niet meer denkbaar in deze tijd, zou je verwachten. Dus ook daarom, om die pluraliteit, die ontbreekt, vind ik. Niet maar het waren interessante ontmoetingen. Ook inhoudelijk interessante gesprekken waarmee je met die groep mensen verder kwam. Ja, ook omdat je natuurlijk op het moment dat je mensen leert kennen, onbekend maakt onbemind, bekend maakt bemind, je op een hele andere manier door je eigen wijk manoeuvreert. Je leert elkaar kennen, dus je leeft niet meer zozeer naast elkaar, maar meer samen. Je ontwikkelt projecten, waardoor ook de problemen die bij bepaalde groepen heersen duidelijker worden. Dus je brengt die pluraliteit in praktijk. En dat is interessant bij Arendt, want eigenlijk pas vanuit die pluraliteit, daarom hamer ik daar een beetje, misschien iets te veel naar jouw smaak op, kan pas dat andere belangrijke idee van Arendt ontstaan, dat andere mooie woord, dat is nataliteit. Er kan pas nataliteit, we zijn niet alleen maar sterfelijke wezens op weg naar een zeker einde en leggen al bij voorbaat het hoofd in de schoot. Nee, wij mensen zijn geboortelijke wezens. We kunnen opnieuw beginnen, Lex. Vanavond, morgen, we kunnen het roer omgooien. We kunnen opnieuw beginnen. Maar dat nieuwe begin kan alleen maar ontstaan uit die democratische pluraliteit. Uit dat kunnen en mogen verschillen van elkaar. Want als het een monotone worst is die gelijk is, dan wordt dat initiatief nemen, dat beginnen is eigenlijk initiatief, initiëren iets, wordt dan iets geprikkeld. En daarom zijn die twee termen zo belangrijk. En is Arendt, vind ik, als politieke denker ook voor deze tijd zo noodzakelijk. Vanavond nog mee beginnen. Jij zit volgens mij te genieten daarvan als dit gezegd wordt. Ja, zeker. Ik ben helemaal. Ik hou van Hannah Arendt en haar filosofie. Het is actueler dan ooit. Maar wat ik mij wel afvroeg, om even terug te gaan naar de directe democratie. Vraag me af hoe serieus een partij de directe democratie neemt als ze geen programma's hebben in de provincies en de voorzitters van de desbetreffende provincies nergens te bekennen waren. Om bijvoorbeeld een discussieavond te houden met bewoners bijvoorbeeld. Maar, dat is wat ik me afvraag. En om terug te komen nog, denk ik dat het probleem heel erg complex is. Er zijn meerdere zaken aan de hand. Aan de ene kant heb je de banaliteit van het kwaad, zoals Hannah Arendt dat noemt. En dat is dat er een normalisering plaatsvindt en een soort van acceptatie of een afasie van zaken die er eigenlijk toe doen die heel erg problematisch zijn. En zo voorbeeld? Krijg je bepaald woordgebruik, alsof het quote van Minerva, wat een quote is van Hegel, wat ook heel erg problematisch is bij een bepaald figuur in het verleden die dat heel erg hoog hield. Ik ga daar niet heel erg op in. Die link die is belangrijk. Ja. Dat soort zaken moet je heel erg mee oppassen. Ja. Dat je daar niet in afstompt. En dat je zaken begint te normaliseren die kunnen leiden tot erg problematische toekomsten. En ik denk, om nog één klein ding toe te voegen. Ik denk ook dat er heel veel ontevredenheid is bij verschillende mensen om verschillende redenen. Dat kan komen door een kapitalistisch systeem waarbij er weinig oog is voor de menselijkheid van mensen. En tegelijkertijd is er op social media ook heel veel gaande. Mensen komen sneller bij bepaalde problematische ideologieën. Radicalisering vindt op verschillende wijzen plaats. En die groep heb je ook. Zeker. Daar kan er wijzen op het stuk van Dimitri Tometsis, collega bij de Correspondent, die heeft laten zien hoe de algoritmen helpen om mensen heel snel te sluizen naar die krochten waar ze inderdaad zeer radicale rechtsextreme ideeën hebben. We hebben als mensen het is duidelijk. Dat is een van die aspecten. Zeker. Ik bijt mijn tong af. Ik wil nog veel meer vragen, maar jullie ook, denk ik. En het lijkt me goed om daar mee door te gaan, want we hebben niet zo. We hebben tot 10 uur, denk ik. Ja. Ja, ik kom even naar jullie toe. Ja, ik wil heel graag iets heel ongezelligs zeggen. Maar ik. Kijk,
links-elitaire bubbels, waar ik voor een deel natuurlijk gewoon bij hoor. Zo natuurlijk is dat niet. Nou ja, hebben echt boter op hun hoofd. In de zin van, het is totaal geen verrassing dat dit is gebeurd. Voor mij niet. Als je analyseert en kijkt en luistert, weet je dat er een groeiende groep mensen is die zich niet gehoord voelt. Die denkt, democratie, ja voor jou. Maar voor mij zie ik hem even niet. Ik ga je vragen om dat om te buigen in wat moeten we nu doen vanavond om met een hoopvol gevoel weg te gaan. Ja, wat we moeten doen, wat we echt moeten doen als we iets willen doen, is niet roepen dat die ander een fascist is, maar is beginnen met die basisdemocratie. En dat zijn wij. Dus praat met mensen waarvan je denkt, ja, ik vind ze toch heel onprettig en het schuurt ook behoorlijk. Maar dat is wel waar het over gaat. Organiseer zelf die pluraliteit aan tafel. Waar is die hier? Ja, heel. Misschien mogen we daar nog iets, ja? Ja? Ja, ik denk dat we, nou ja, goed, het sluit toch aan. Ik bedoel, ik weet niet, ja, nee, omdat je zei dat je ongezellig zou worden. Maar dan zijn we allemaal al ongezellig de hele avond, toch? Ja, want het is geen goed nieuwsshow hier. En ik ben het met je eens dat we moeten proberen om die politieke vrijheid, en dat is zo'n belangrijk begrip bij deze beide denkers, dat we die weer meer ons moeten realiseren. Hè, dat wat ons tot mens maakt, onder andere ook die politieke vrijheid is. We kunnen over ons eigen handelen en dat van anderen nadenken. Daar is een zekere interpretatieruimte en vrijheid. En vervolgens kunnen we, over nagedacht hebbende, tot een zeker oordeel komen en tot een politieke beslissing. En het is zo belangrijk voor onze menselijke natuur, zal ik maar zeggen, om die vrijheid te ervaren, dat het ernstig is, precies zoals u zelf ook al verwoordt, dat heel veel mensen het gevoel hebben dat ze daar helemaal niet meer aan mee mogen doen. Dat ze van dat proces zijn buitengesloten, omdat ze toch niet vertegenwoordigd worden. Bijvoorbeeld die diverse groep gele hesjes in Frankrijk. Even om uw verhaal te illustreren, ik heb daar wat onderzoek naar gedaan. Het is een hele diverse beweging, totaal anders dan in Nederland. Het zijn daar de verplegers, de onderwijzers, de stylo-rouge, de rode pennetjes, de blauwe hesjes van de klimaatbeweging, de antiracismepartij en de onderste klasse van Frankrijk gezamenlijk, die nu al 17 zaterdagen op rij met behoorlijk wat ongure types erbij, casseur en andere oproerkraaiers, die voor heel wat ellende hebben gezorgd, nog altijd de meerderheid van de Franse bevolking achter zich krijgen, die deze actie steunt, waar ze eigenlijk alleen maar ellende van hebben. Maar in de Assemblée Nationale, dat is hun Tweede Kamer, steunt vanaf zaterdag 1 maar 14%. Deze volksopstand. Dan zie je al dat dus die hele beweging van Gilets Jaunes in heel zijn diversiteit eigenlijk niet vertegenwoordigd wordt door de reguliere politiek. En deze mensen voelen zich dus precies buitenspel gezet en ervaren nu op hun rotondes, als je de verslagen daarvan leest in de Franse kranten, ja, een soort basisdemocratie. Er zijn 80 gemeentes in Frankrijk die een vertegenwoordiging van hun Gilets Jaunes nu in een raad hebben gezet. Ze voelen zich voor het eerst niet meer zo eenzaam. Ze ontmoeten mensen die ze hun hele leven nog nooit gesproken hebben. En dat verzamelt zich allemaal rond die rotondes, op die demonstraties. En nou ja, dat geeft dus dat gevoel van gemeenschappelijkheid wat we echt nodig hebben. Dat gebeurt als je je de politiek weer toe-eigent. Want het gaat niet, zei je een beetje schekscherend, maar het gaat niet komen van de politiek. En ik denk dat die politieke partijen daar doodsbang voor zijn. Ja, soms denk ik, weet je, het is ook wat je opvatting is over democratie. Hè. Voor mij is democratie nogmaals niet alleen maar stemmen. Voor mij betekent volksvertegenwoordiger zijn ook niet dat ik alles bepaal. Integendeel, dat zul je samen moeten doen. En tegelijkertijd moeten we toch echt constateren dat het systeem zoals het nu werkt en de mensen die het voor het zeggen hebben gehad, ja, het gewoon niet goed doen. Okay. En ik denk dat wij op de een of andere manier, ik ben dan ook wel erg benieuwd, maar dat bedoel ik met je moet inderdaad met elkaar praten naar hoe we dat zouden kunnen doen, welke ideeën daarover zijn. Mm-hmm. Ik ben ervan overtuigd dat als wij ons weten te verenigen, want er zijn gewoon een aantal types die ons al dan niet financieel, economisch, al dan niet cultureel, al dan niet
door het zaaien van een of het neerzetten van een vijandbeeld. De laatste jaren is dat de migrant, de vluchteling, de ander en steeds meer de vrouw. Als we dat zouden kunnen doorbreken, ja, wij zijn toch met zoveel meer. Khadija nog? Ja, wat heel erg belangrijk is om in het achterhoofd te houden bij de filosofie van Hannah Arendt en Rosa Luxemburg is die menselijke wereld. Ja. Die menselijkheid. En als je in gesprek wil gaan met anderen, dan moet er wel een voorwaarde zijn dat ze jouw humaniteit respecteren en erkennen. En er zijn mensen die groepen wegzetten, die vinden dat ze niet hier in Nederland horen, die halen die humaniteit weg. Hoe ga je daarmee in gesprek? Ja, dat is een hele wezenlijke vraag, ook, vind ik. Ja, en om op aan te vullen, zeer recent ook, bleek dat 37% van de stemmers op de persoon die we niet noemen, vrouwen zijn. Ja. En als je toch even bekijkt hoe deze persoon over vrouwen spreekt, of ja, hoe die erover schrijft, dat is nauwelijks meer seksisme te noemen. Dat is erger dan dat. En dan begrijp je, dus dan is er ook nog wel een taak voor ons allen, zal ik maar zeggen, om, ja, toch, om aan de rest van de bevolking eens te vertellen wat deze persoon daarover te bedden te brengen heeft. En, ja, toch? Ja, nee, nu mee beginnen. Straks, als we de deur uitgaan, ja, natuurlijk. Ongelooflijk. Ja, hier komt het is dus niet alleen 37%. Deze persoon. Hier komt een vraag van een communist, volgens mij. Ja. Nou, in ieder geval, ja. Nou, als je mag, als je bent voor zelfbeschikking, mag je ook zelf vasthouden, natuurlijk. Maar nee, kijk, communist of niet communist, dat gaat er nu even niet om. In algemene zin gaat het om van hoe kunnen we het tij keren. Hè? Dat is de kwestie nu. En ik denk dan van, ik wilde even aansluiten op wat Sadet net besprak over het referendum. Hè? Wat eigenlijk van oorsprong gekomen is uit de democratische basisbeweging, D66 in de tijd, en nu door extreemrechts gekaapt lijkt te worden. En D66 zich volledig disqualificeert. En Sadet dan nog een verdedigend woord zegt voor in ieder geval correctief referendum. Zouden we niet juist door het probleem van de vertegenwoordigende democratie en de grote kloof en het eens in vier jaar maar moeten stemmen op iemand die je misschien nog zelf nooit hebt ontmoet, zou dat referendum niet een wapen zijn om de gedachte van zelfbeschikking, van directe invloed hebben op het politieke proces en ook een directe band maken met de issues van het politieke proces stimulerend kunnen werken? Moeten we als progressief Nederland, links of whatever, communist of socialist, maakt niet uit. Nou, zullen we dat referendumwapen niet eens van ons ontwikkelen? En niet alleen als correctief. Dank je. Het is duidelijk. Het is duidelijk. Nou ja, het probleem is natuurlijk wel. Mijn vraag is, eigenlijk of het u überhaupt iets met directe democratie te maken heeft. Hè? Jawel. Nou ja, dat is waar. Daar heb je gelijk in, Lex. Maar het probleem is wel bij een referendum in dat het opnieuw weer alleen maar een vakje invullen is. Ja, dat hangt ervan af. Het verschilt daarom dat voorstel van mij om dat gebeuren iets te verbreden en te verdiepen in die vorm van die incidentele geloten volksraken of wijkraden die zich dan collectief over de vraag van een referendum gaan buigen. Ja, maar daar vindt dan een gesprek plaats. Ja. En dat is iets anders dan kiezen ja of nee, slecht geïnformeerd bij een referendum. Ja. Maar je kunt een referendum natuurlijk ook op totaal andere wijze vormgeven. Namelijk? Ik bedoel, dat zou je dan moeten doen. Nou ja, je zou mensen, ons, gewoon het volk, een vraagstuk kunnen laten voorbereiden. En daarin ook, want ja, kijk, ik proef toch een beetje uit een aantal reacties van ja, mensen kunnen niet zo heel erg goed oordelen. Nou, neem het Oekraïne-referendum. Daar ben ik het niet helemaal mee eens. Dat hangt ervan af hoe je een referendum voorbereidt, hoe de voorstanders daarmee omgaan, hoe de tegenstanders daarmee omgaan, welke instrumenten en mogelijkheden en middelen je aan mensen geeft om zoiets voor te bereiden. Het zou juist een manier kunnen zijn om dat wat die mevrouw daar net zei, we moeten eens een keer uit onze eigen bubbels. Zeker. En niet voor de ander invullen, maar met elkaar in gesprek. Het zou een heel goed instrument. Sadet, ik zeg niet dat het zaligmakend is. Ga je in gesprek in een stemhokje? Nee, maar je kunt daarin. Nee. Maar de Europese grondwet, laat ik daar even een voorbeeld geven. In de tijd dat ik nog politieker actiever werd, speelde discussie over de Europese grondwet. Ik heb in menig vereniging in Oud-West.
die, waar jij volgens mij ook over had, de baarsjes, heb ik inhoudelijke discussies, debatten gevoerd met voorstanders en tegenstanders. Ik heb me daarin verdiept en ik was niet alleen. He, je kunt zeggen, nou, oké, je bent allo en je bent vrouw, maar voor de rest ben je hoger opgeleid. Nee, ik zat daar gewoon met een dwarsdoorsnede van de bevolking en ook met arbeiders die heel goed wisten waar het over ging. Dus dat kun je op. Ik zeg niet dat dat het middel is, hoor. Ik denk dat het een belangrijke bijdrage kan leveren. Maar het allerbelangrijkste is dat je met elkaar, met grote groepen, je verenigt en zegt, wij willen meer democratie. Wij gaan onze democratie opeisen en dan vervolgens nadenken op welke manier. Ja, goed, maar dan heb ik even een puntje nu alvast. Stel nou dat dit zo'n bijeenkomst is waarin we directe democratie beleiden. Dan moeten we natuurlijk wel goed met elkaar in gesprek blijven. Hè? Dus gewoon luisteren. En ik stel voor om, als je iets wil zeggen, je krijgt één keer een kans. Okay, dat is een vrijmetselaarsprincipe. Oh, is dat zo? Ja. Dan mag je één keer een bijdrage leveren in de discussie. En u, wat zei u? Vrouwen mogen er niet praten. Maar deze loge wel. Ja. Het gaat over taal en het gaat over geweldloze communicatie in een wereld die steeds gepolariseerder is. En het beestje bij de naam noemen mag ook niet. Maar ik denk dat dat ook komt terecht. En daarmee is taal een spel geworden wat de naamloze politicus niet als geen ander beheerst. En ik denk dat we hele goede retorische talenten nodig hebben. Want hij draait het om. Hij zegt, vanaf het moment dat hij kritiek krijgt, dan is het oh, dat is alleen maar politiek correct gedoe. Op het moment, en dat is het spelletje met wat die andere fortuin overkomen is. Vanaf dat moment is het spelletje demoniseren begonnen. Iedere gelijkenis, vergelijking met taal uit het Weimarrepubliek. Ja. Hoe doorbreken we dat? Juist, hoe doorbreken we dat? Ik denk dat een taalanalyse en een vergelijking, wat jij net zei, van ga dat discours eens analyseren. Maar ik denk dat er ook mensen moeten opstaan die zeggen, sorry, je gaat Spengler helemaal uit een andere context citeren. Dat is een intellectueel praatje. Dat is niet voor iedereen die zo geletterd is toegankelijk. Dus je moet ook gewoon de taal vrij simpel maken voor mensen. Je kunt niet verwachten dat ze al die boeken gelezen hebben. Ik ben vandaag in elkaar geslagen en mijn eigen huis uitgevlucht. Omdat ik het probeerde uit te leggen aan iemand die op de PVV gestemd had. En ik probeerde hem ook nog uit te leggen dat het tegen zijn eigen belang was. Ik probeerde in zijn geest mee te denken. Bovendien wilde hij ook nog een aardige buurman zijn van zijn Marokkaanse buurman, tegen wie hij verschrikkelijke dingen zegt. Ik kon een stomp voor mijn kanus verkrijgen, want hij begreep me niet, omdat hij vond dat ik de moeilijke woorden gebruikte. Toen dacht ik, oké, heb ik ook een probleempje. Ja. Dus eenvoudig is het niet. Ik zeg niet dat. Ik zeg niet dat je vanuit. Ik bedoel, er zijn verschillende manieren om zaken te analyseren en te duiden. Je hoeft er niet op een hele elitaire manier mee om te gaan. Maar dat je je al bewust wordt van welke woorden je gebruikt en worden gebruikt en wat jou beïnvloedt. Die bewustwording, daar hoef je geen hele elitaire houding voor te hebben. Dat kan je al. Bovendien moet ik denken, correct me if I'm wrong, aan Rosa Luxemburg, die toch heel erg overtuigd was. En ik denk ik ook van dat, he, los van de woorden en de retoriek, maar dat mensen onderwerpen, ook complexe onderwerpen, zoals oorlog, racisme, heel goed begrijpen. En die was ervan overtuigd dat je juist van onderop die discussie en die organisatie moest hebben, in plaats van wat we nu ook zien, dat van bovenaf bepalen niet werkt. Daarbij was wel onderwijs bepalend. Hè. Daarom streed ze natuurlijk ook voor kwalitatief onderwijs voor iedereen. En richtte zelf ook die hogeschool op. En kijk, we kunnen natuurlijk niet ontkennen dat in Nederland juist het onderwijs door die bezuinigingen op de publieke sector ernstig te lijden heeft gehad. Vanaf het basisniveau tot aan het hoger onderwijs. En dat we ook daar tegen in verzet zullen moeten komen. En je kunt niet een gezonde democratie willen en de publieke sector maar laten op sterven na dood laten worden. Dus het is dit verhaal is nogmaals een heel breed verhaal. En we moeten proberen om al die aspecten voortdurend op elkaar te blijven betrekken. En ook wat Rosa Luxemburg zegt. Die zegt ook, als de wereld chaotisch is, dan begin ik bij het proberen te begrijpen van de wereld. En dat kan op verschillende manieren. En ik voeg me ook bij het idee van het onderwijs. Ja, dat moet je wel leren. Ook bij de kinderen beginnen. Hè, de jongste kinderen, om ze kritisch denken mee te geven. Zodat ze een soort rugzakje hebben om de wereld te kunnen betreden. Er zijn vrij veel middelbare scholieren die zouden stemmen op Forum voor Democratie.
Overigens, ik mag voor iedereen. Ik heb nog. We hebben ons nog 5 minuten. Daar kwam GroenLinks van. Nee, zij mag iets zeggen. Kijk, jullie zijn met 200 man. En jullie kunnen niet allemaal nog een vraag stellen. Nee? Ja, dat mag. Oké. Dus je moet nu met hele sterke papieren komen. Dat is een beetje. Dus bijvoorbeeld zeggen: er ontbreekt een heel erg een geluid. Dan heb je kans dat ik naar je toe kom. Maar ik beloof het niet. Dat is goed. Ja. Zeker. Mijn vraag is eigenlijk, ik zit al de hele tijd in mijn hoofd van, ik ben zelf ook in Brazilië geweest. Daar is niet zo lang geleden een hele rechtse, hele anti-vrouwen, heel racistische president gekozen. Er is iets, niet alleen in Nederland, dus we kunnen niet spreken over politiek, over onderwijs. Het is iets in het mens zijn en in dat we volgens mij een manier moeten gaan zoeken waarin we in contact komen met die mensen die dus dat anderen voor kiezen. Dus dat je, want Facebook werkt met algoritmes, dat je eigenlijk alleen maar je eigen groep mensen ziet. Je ziet, dus je wordt eigenlijk een steeds kleinere wereld geleid eigenlijk. Ondanks dat we zo breed leven, kom ik eigenlijk op Facebook alleen maar mensen die ook op die groen en duurzaam en sociaal stemmen, die zich verzetten. Maar die hoe kom je? Je moet eigenlijk op weg naar een manier om met die ander in gesprek te raken. Een hele goede, wezenlijke vraag, lijkt mij. Ik denk dat de Bali hier een aparte avond over moet organiseren. Want dit onderwerp is zo groot. Dus de macht van de algoritmes, de tunnelvisie die we daardoor krijgen, wat we alleen nog maar uit onze eigen bubbelberichten krijgen. Het fake news, wat zo belig kan tieren, juist op internet en alle gevolgen daarvan. Het niet meer kunnen onderscheiden van waarheid en leugen, juist ook op de sociale media. Het is het stelen van de privacydata. Het is een giga-onderwerp Bali, zou ik zeggen. Organiseer er een heel debat over, want dat kunnen we nu onmogelijk oplossen. Oké, de laatste 3 vragen. Hier is er 1. Vraag. Nou, het was opmerking. Nou ja, kijk, Amamoun die gaat natuurlijk niet alleen over mensen. Het gaat ook over mensen die zich verhouden tot een microcosmos. Als onderdeel van de macrocosmos. Dat wil zeggen, de natuurlijke wereld ook. Hè? En je hebt zo'n ontzettend mooi fragment gekozen uit de brieven van Rosa Luxemburg. Waarin zij eigenlijk zich wel meevoeren door een onweer. De belangstelling voor de mensen en de natuur, daar gaat het om. En ik denk als onderwijzer dat het onderwijs daarin echt een sleutelrol heeft. Zeker, absoluut. Kijk, sociale media, digitalisering, smartphone brengt veel, maar het is in wezen toch een behoorlijk asociaal middel. Want je bent namelijk bezig met een apparaat en je bent niet dit aan het doen. Maar dat is voor die andere avond. Nee, maar dat is natuurlijk helemaal waar. Hij wordt steeds urgenter. Ja. Maar dat vind ik. En in die we moeten dus allemaal de brieven van Rosa Luxemburg lezen. Antiquarisch te verkrijgen. Tegen Van Oorschot zeggen. Breng die gezegd. Accumulatie van het kapitaal moeten we ook lezen. Maar dat in dat Amor Mundi zit die natuur ook opgesloten. En daarom, ik vind dat een heel goed punt. Nee, want jij bent klaar. Ja, daarom is het klimaat ook heel erg belangrijk. Ook als je wil. Kijken naar de tendensen nu binnen die rechtse, steeds maar immer rechts wordende politiek, is klimaat heel erg belangrijk om daar aandacht aan te besteden. En vanaf nu alleen nog vrouwen aan het woord? Nou ja, ik wilde me eigenlijk, meneer neemt woorden uit mijn mond. Ik wilde reageren op wat mevrouw daar straks zei. En, als je hetzelfde zegt, dan ga ik gauw door. Het gaat om onderwijs. Ja. Het onderwijs is de basis voor alles. Daar begint het bewustzijn. Zeker. En dat wil ik nog 1 keer, zoals mevrouw Joke Hermsen ook zei, nog een keer onderstrepen. Heel mee eens. Je pleit ook voor een nationaal onderwijsdebat, is het niet, Joke? Ook al, ja. De ene krijgt het nog druk, Lex. Ja. Dat is goed. Hoi, we hebben, denk ik, vanavond een enorme analyse gevoerd. We hebben vanavond eigenlijk een hele grote analyse, zijn we al de hele tijd mee bezig. Maar waar ik heel erg benieuwd naar ben, en we hebben het de hele tijd over de man zonder naam, maar ik noem hem eigenlijk wel gewoon met een naam, namelijk Thierry Baudet. Daar hebben we het. Wie? Ja, je Voldemort, je weet wel. Maar vragen jullie nooit af waarom mensen eigenlijk op hem stemmen? Want ik denk namelijk persoonlijk niet dat er 1 stemmer is. Dat en dat is eigenlijk, ik denk dat je gewoon echt met elkaar moet praten. En
ik geloof niet zo in dat zwart-wit. Nee. Ik denk dat dat niet bestaat. Het lijkt mij een hele goeie. Of heb jij het antwoord? Nee, ik heb wel een vraag. Maar dit was al een vraag. Ja. Praten moeten we sowieso. Misschien moeten we even reageren op de vraag. Maar ja, precies. Het is... Oh. Ja, maar er zijn er nog 40. De laatste dus dan. Jij bent de laatste. Ja. Nou. Maar misschien moeten we eerst even wat mensen aan het woord laten. En dan aan het einde een hele korte. Want we zijn best wel veel aan het woord geweest. Dus geef het woord maar ik even aan het publiek. Ik vind het ook prima. Ik ga helemaal mee. Ja. Dit is echt Als ik hem weggeef, dan krijg ik hem niet meer terug. Dit is toch fantastisch, dit? Ja. Geweldig, hè? Ja, hè? Nou, ik denk inderdaad, bij het onderwijs valt veel te halen. Maar het gesprek, het verbalen, vind ik ook heel gewelddadig. De taal, de woorden, de meningen, de discussies. Als je veel weet, win je. En ik denk, het mag veel meer over ervaringen gaan. En oefeningen als over de streep, die is fantastisch. Of bijvoorbeeld Socratische dialoog is misschien iets moeilijker. Maar dan gaat het over de ervaring. En dan maakt het niet uit of je slim, intelligent of veel boeken leest. En dan, dat dringt door tot het gevoel. Wie nog? Dankjewel, dat is heel fijn. Ja, dankjewel. Iets waar ik veel over na heb gedacht de afgelopen dagen is de rol van de media in radicalisering. Mm-hmm. En ik vroeg me eigenlijk heel erg af wat Luxemburg en Arends geschreven hebben over de rol van de media in dan wel radicalisering, dan wel het keren van de tij. En hoe jullie daarover nadenken. Hele goede vraag. Is nog niet aan bod geweest. Misschien zullen we daar wel even meteen. Ga je gang. Ja, Luxemburg was bijzonder kritisch op de reguliere pers in haar tijd. Omdat die Wilhelmisch was, die was echt pro-keizer. Dus er was een enorme propagandamachine eigenlijk rondom dat keizerlijke bewind en die regeringen. Dus voor haar was het gesneden koek om eigenlijk elk krantenartikel al te wantrouwen. En dat is iets wat we een beetje verloren hebben. We lijken eerder wat de geschreven pers, de Volkskrant of de NRC schrijven, toch voor een min of meer redelijke waarheid aan te nemen. Maar de vraag is, lijkt mij terecht, of dat nog wel zo is. Ik denk dat we ook moeten kijken hoe de berichtgeving is geweest de afgelopen tijd in Nederland. Nou ja, weet je, even 2 dagen terug geloof ik, een tafel met allemaal bijna alleen maar mannen. Waar het ging over een politicus die daar niet aanwezig was. Weinig inhoudelijk. Tegelijkertijd is natuurlijk het wrangen dat juist zo iemand als Thierry Baudet, maar een Denk doet dat ook en een PVV doet dat ook, tegelijkertijd juist de media aanvallen op een stukje subjectiviteit en daarmee eigenlijk ook een aanval inzetten op onze democratie. Want let's be honest, als je het hebt over vrijheid en democratie en bevechten daarvan, ja, dan is vrije pers, los van de op- en aanmerkingen die je erop kunt hebben, natuurlijk wel een heel wezenlijk onderdeel. Mm-hmm. Dus ze maken er en op geraffineerde wijze gebruik van. Tegelijkertijd wordt de platform en zendtijd gegeven dat ik denk van, hallo, ik heb ook best wat interessants te melden. Kom eens bij mij over internationalisme of zo. Ik kan ook dingen verklaren. Ik heb ook ideeën. Mm-hmm. En tegelijkertijd is het diezelfde figuur die de aanval inzet op de pers. En ik meen dat gisteravond een van de eerste dingen was, wij gaan de NPO aanpakken. Pakken, weet je wel? Ja, dat is inderdaad een groot probleem. En ik denk dat in die zin het heel interessant is om te kijken naar nieuwe media, nieuwe platforms, waarin dit soort dingen, waarin toch op een andere manier nieuws wordt geprobeerd te maken. Maar tegelijkertijd ook op zoek en ook nadenken bij alle kritische journalistiek en de vrije pers die we gelukkig nog hebben in Nederland. Hoe gaan we hier in de toekomst mee om? Want ik denk dat daar echt wel een probleem zit. Zeker. Lieve mensen. Ja. Gute Menschen. Ja. Jullie weten wat je, als je de deur uitgaat, kunt gaan doen. Ga lezen, het tij keren als je dat nog niet gedaan hebt. Maar ook die ongelooflijk mooie en inspirerende brieven van Rosa Luxemburg, als je ze kunt krijgen.
En misschien dan ook wel dat boek, die accumulation. Ik heb begrepen dat je vooral de laatste 150 pagina's moet lezen. De rest is echt hogere wiskunde. Is ook een in Marxisme. En Pepijn Brandon precies. Heeft hervorming of revolutie onlangs vertaald. Ja. Dus is het Nederlands. Een introductie al, een soort introductie. Een korte tekst, interessante tekst. Vraag die wij ons ook opnieuw kunnen stellen. Hè? Zijn hervormingen genoeg? Of moet er toch echt iets van een ommekeer, van een revolte komen? Ja. Het derde wat ik kan aanbevelen, ook van harte, is het boekje alweer van 3 jaar, 4 jaar geleden, Tegen Verkiezingen, van David Verrijven. Dat adresseert een heleboel van de vragen waar we hiermee bezig zijn geweest. Ja, en verder, ga in gesprek. Neem er de tijd voor met iedereen in je omgeving. Dit roept het allemaal op. Koen Simon, zo'n fantastisch pamflet. Ik dank jullie. Volgens mij is er heel veel hartstocht om hierover na te denken. Te weinig tijd was en er. Dat levert mij hoop op. Ik vond jullie geweldig. Echt geweldig en inspirerend. En dat geeft mij ook hoop. De denkkracht en de wil om er niet te blijven zitten. Ik dank je wel, Sadet en Khadija. Dank jullie wel. Dankjewel. Nou, opstaan dan maar, hè? Ja. Dankjewel.